Nogmaals heel hartelijk welkom iedereen. Welkom namens de werkgroep Caribische Letteren en welkom bij de tweede van lezing. Ik ben erg blij dat u in zulke grote getalen hier naartoe bent gekomen, dat u het weer trotseert en ook begreep ik enige ellende op het spoor. Heel goed dat u hier naartoe bent gekomen. Ik wil heel kort, als u dat goed vindt, iets vertellen over de werkgroep. Niet om het allemaal nog langer te maken dan het misschien al gaat duren, maar toch om een klein beetje onszelf te introduceren. De werkgroep Caribische Letteren werd in 2006 opgericht met als doel om de Caribische letteren in de ruime zin des woords te bevorderen. En de werkgroep die richt zich vooral op Suriname, de Nederlandse Antillen en Aruba. En wil zoveel mogelijk actuele vraagstukken in een maatschappelijke context ter discussie stellen. En wij doen dat eigenlijk door middel van 3 activiteiten. Dat is de Van Lierlezing, die wordt om de 2 jaar gehouden in Leiden. En die is vooral gewijd aan sociaal-historische onderwerpen. En dan is er de Cola de Botlezing, die wordt ook om de 2 jaar georganiseerd, maar dan in Amsterdam. En die lezing richt zich vooral op meer literaire onderwerpen. En dan is er jaarlijks de Caribische Letterendag. En dat is een dag waar schrijvers, dichters, kunstenaars achterpresents geven en iets doen in het kader van een van tevoren vastgesteld thema. Wij zijn in Nederland gevestigd, maar wij proberen altijd ons best te doen om zoveel mogelijk toch af te stemmen met onze Caribische counterparts. We laten ook altijd mensen uitbreken optreden op onze Caribische Letterendag. Het is eigenlijk onze wens om ooit eens een keer of in Suriname of op Antillen of Aruba een Letterendag te organiseren. Dat is nu nog toekomstmuziek, maar dat zit er toch denk ik nog een keer aan te komen. De Van Lierlezing, waar we het vandaag over hebben, is zoals u weet vernoemd naar de bekende socioloog, historicus, dichter, schrijver Rudolf van Lier, die geruime tijd hier in Leiden, maar ook in Wageningen als leraar is geweest. Om u een beetje indruk te geven van de persoon van Lier en ook een kleine impressie te geven van zijn poëtisch oeuvre, wil ik u een geluidsfragment laten horen waarin Van Lier 2 gedichten voordraagt uit een bundel uit 1974, Rupturen. En ik wil u 2 gedichten laten horen. Het ene gedicht heet Ergens wonen en het andere gedicht heet Twee vissers. En u kunt dat zien als een eerbetoon aan Van Lier, maar u kunt het ook zien als een opstapje richting het thema dat deze avond centraal zal staan. U hoort Ergens wonen en Twee vissers onmiddellijk na elkaar. En ik moet u verzoeken om een beetje te spitsen, want de geluidskwaliteit laat een klein beetje wensen over. Maar als u goed luistert kunt u toch wel horen wat Van Lier hier voordraagt. Ergens wonen, nergens meer thuis te zijn. Niet in het uur, niet in het land. Geborgen was ik nimmer, maar thuis zijn ergens, leven gegeven mogelijkheid. Waar zal ik wonen? Nog is het oude huis een pleisterplaats. Van ver weet ik altijd de warme ramen, blinkend in de nacht. En elke heldere wind fluistert even van het bestaan. Maar de wereld werd mij aangewezen en ik kon niet meer blijven. Ook zegt de klok het uur aan, steeds indringender. Het trieste uur van de voorgoed voorbijgegaane dingen. In de verte ligt het land mijner geboorte te blakeren in de zon en riekt naar hout. Een groot wijd land met donkere rivieren. Maar de mensen, levend op hoge plekken tussen de bossen, wonen er te dicht op elkaar en denken elkaars horizon. Ik zal er nog wel komen en ook weer weggaan. Mij losscheuren van de houtgeur, de regengewelf, de onnaspeurlijke banen boven de
zaadzuigende overgave van buigzame vrouwen, uit sluimer ontwakend een andere geur in de late middagkoel, want zoveel droomvertrouwde dingen. Dan komen weer de lange uren in het vliegtuig, eenzame vaarten langs de wolkenvelden, iedere en andere tochten naar de meest verloren werelddelen, om steeds de verste reizen te besluiten, starend over een laag land, waar trage, schuldbewuste wolken drijven. Aarzelen zoekt de zon er een pad, er schenkt soms dagen van steile stilte en licht. Weet, ik had elders toch niet kunnen blijven, mijn leven in plichten verliezen en proberen thuis te zijn in het huis mijner kinderen. Twee vissers, twee mannen gingen uit vissen, een blanke en een neger-Amerikaan. Ze wierpen hun snoer tussen de lissen en gingen schouder aan schouder staan. De vissen wilden niet bijten, zoals dat met vissen gaat. Men kan ze dat niet verbijten, al is het ook eigenaardig. Ze stonden zoveel uren en met een eindeloos geduld. Twee toegenegen figuren hebben hun waarde vervuld. Over ras werd niet gesproken en er werd niet over gedacht. De stilte bleef onverbroken. Ze stonden samen op wacht. Door de gesloten deuren bracht op de toekomst licht, die misschien reeds begon te gebeuren, in de glimlach op hun gezicht. Er is een meertje in het noorden, Waukegan ligt er vlakbij. Ze stonden daar aan de boord, broederlijk, zij aan zij. Jim en Joe, in twee kleuren, in het spectrum der mensheid leven. Twee vissers, voor Jericho's deuren, wat hoog nog zijn torens opsteken. Ik hoop dat u het een beetje heeft kunnen verstaan. En als u goed hebt geluisterd, dan heeft u wel allerlei referenties gehoord naar de thematiek van raciale verhoudingen, maar ook de thematiek van geworteldheid en ontworteling. En dat zijn onderwerpen die straks ook terug zullen komen in de lezing die Francio Guadalupe zal houden. En het lijkt mij ook een goed moment om Francio en ook de referent Asfa bijna even bij u te introduceren. Wij tutoyeren elkaar, want wij kennen elkaar wel wat langer dan vandaag. Francio Guadalupe is cultureel antropoloog en als docent verbonden aan de afdeling culturele antropologie en ontwikkelingsstudies van de Radboud Universiteit in Nijmegen. Tevens is hij onderzoeker bij de Amsterdam School for Scientific Research van de Universiteit van Amsterdam. Francio is de auteur van onder andere Chanting Down the New Jerusalem, een boek over religie, cultuur en de politics of belonging op Sint Maarten. Hij is ook co-redacteur van Zo zijn onze manieren, visies op multiculturaliteit in Nederland. En schrijver van vele artikelen, en papers en columns, zowel voor wetenschappelijke media als voor media die zich richten op een meer algemeen publiek. Asfa Bijnaar is sociologe en als onderzoeker verbonden aan het NINSE, Nationaal Instituut Nederlands Slavernijverleden en Erfenis in Amsterdam. Zij is de auteur van onder andere Kasmoni, een spaartraditie in Suriname en Nederland. En zij is ook een van de auteurs van het boek Op zoek naar de stilte, sporen van het slavernijverleden in Nederland. Binnenkort, om precies te zijn op 12 maart aanstaande, verschijnt onder haar redactie het boek Kind aan de ketting over kindslavernij in het verleden en in het heden. Goed, het programma is ongelooflijk overzichtelijk. Francio houdt de Van Lier-lezing. Dan zal Asfa Bijnaar reageren met een commentaar op die lezing. Francio reageert op het commentaar en vervolgens is het woord aan de zaal. Francio, welkom van harte.
wil jullie allemaal bedanken dat jullie hier zijn gekomen voor deze lezing. Ik wil 3 mensen eigenlijk in het zonnetje zetten waarvoor ik deze lezing heb geschreven. Omdat ik denk dat deze 3 mensen eigenlijk al zagen dat we voorbij het raciaal denken moesten gaan. En ze zijn geen wetenschappers, het zijn mensen die in het dagelijks leven eigenlijk bezig zijn op een manier dat ik denk van nou, van hem heb ik heel veel geleerd. De eerste persoon is Machteld Cairo. Zou je kunnen opstaan, in ieder geval dat men je ziet. Ja. Nettie, van wie ik heel veel heb geleerd toen ik nog in Kuik zat. Ja. En de laatste persoon heet Papa Rinus. Helaas is Rinus overleden. Hij was een schilder in Rotterdam. En hij heeft ontzettend veel Surinamers en Antillianen opgevangen toen zij als eerste groepen in Nederland kwamen. En van Papa Rien heb ik toen ik nog jonger was, als ik bij hem ging in Rotterdam, dat hij opeens dat grote Karl Marx had en we gingen praten en nadenken over de kwestie van of we wel voorbij moesten gaan aan het raciaal om in ieder geval de mens te kunnen zien. Dus aan die 3 mensen heb ik deze lezing opgedragen. Dat heet Adieu aan de coolies, nikkers en makambas. Dus de kwestie van de deconstructie van raciaal denken binnen de antropologie van de Cariben. Nou, antropologen worden meestal gedreven door 1 vraag. Hun hele oeuvre, dus de boeken, artikelen, essays, publieke optredens, kunstwerken en colleges, is vaak te reduceren tot het beantwoorden van die ene vraag. Dit is mijn vraag. Hoe kunnen we in ons schrijven en ons wetenschapsuitoefening het rasdenken overstijgen? Om het concreter te formuleren, hoe kunnen we als 21e-eeuwse antropologen, die zich bezighouden met het Caribisch gebied, ons ontdoen van de racistische termen nikkers, coolies en makambas, die verbloemd worden door raciaal ingekleurde wetenschappelijke concepten zoals Creolen, Hindoestanen en blanken. Een dergelijke redenering zal voor sommigen vreemd klinken. Ik hoor de tegengeluiden al. Creolen en Hindoestanen zijn toch neutrale wetenschappelijke concepten sinds de in 1949 verschenen standaardwerk Samenlevingen in een grensgebied. De in Suriname geboren socioloog Rudolf van Lier, aan wie deze lezing is opgedragen, de auteur van dat standaardwerk, was zeer zeker niet bezig met het institutionaliseren van raciaal denken in de sociale wetenschappen toen hij deze concepten populariseerde in de Nederlandse Caribistiek. Hij beschreef alleen de werkelijkheid van een plurale samenleving zoals Suriname. Velen die dat gedachte hebben, zullen zich daarom afvragen waarom ik het scheldwoord coolie gelijkstel met het concept Hindoestaan, blanke of makamba met blanke of nikker met Creool. De eerste termen, zo zullen zij zeggen, zijn immers respectloze aanduidingen voor mensen die feitelijk Hindoe, Creool of blank zijn. De een heeft intrinsiek niks met de andere te maken. Dat begreep Van Lier en dat zouden 21e-eeuwse antropologen zoals ik ook moeten begrijpen. Nou, feitelijk en intrinsiek vervullen hier magisch werk. Ze verwijzen naar een bovenmenselijke realiteit in het domein van intermenselijke relaties. Een bovenmenselijke realiteit waar zich zogenaamde objectieve waarheden bevinden, die er zouden zijn, ook al hadden sceptische wetenschappers zoals ik er geen weet van. Elk reflexieve antropoloog snapt dat dit soort redenering pseudotheologisch van aard is. De waarheid met hoofdletters over zogenaamde natuurlijke verschillen tussen mensen die feitelijk zwart, wit en bruin zijn, openbaart zich aan de uitverkorene wetenschapper zoals de God van het Oude Testament uitsluitend sprak tot een selecte groep profeten. Nou, de kernregel van het hanteren van een seculiere houding binnen de antropologie, wat zoveel betekent dat we het altijd hebben over door de mens gemaakte afspraken, oftewel menselijke waarheden, heeft ervoor gezorgd dat iedereen die serieus genomen wenst te worden in dit vakgebied niet kan spreken over bovenmenselijke waarheden in het domein van intermenselijke relaties.
Dat mogen ze in hun vrije tijd doen. Het gaat erom dat we steeds menselijke waarheden, oftewel intermenselijke afspraken, die gesteund worden door institutionele macht, kritisch bevragen. Het indelen van mensen in zwart, bruin en wit is zo'n menselijke afspraak, een menselijke waarheid. Hierbij gaat het om afspraken die onder de loodzware druk van slavernij, racisme, contractarbeid en koloniale uitbuiting tot stand zijn gekomen. Raciale indelingen zijn symbolen van een historisch ballast dat we nog steeds meedragen en moeilijk vanaf kunnen komen, ook binnen de wetenschap. Als kritische wetenschappers moeten we ons continu de vraag stellen of deze waarheden en afspraken over wat we als belangrijke verschillen tussen mensen binnen de wetenschap aanmerken nog bruikbaar zijn. Doen ze meer kwaad dan goed en bestaan er goede alternatieven? Uit het bovenstaande kan gededuceerd worden dat er buiten onze etnische klassificatieschema geen Hindoestanen, Creolen of blanken bestaan. Met andere woorden, deze zogenaamde feitelijke identiteiten zijn louter wetenschappelijke concepten van onze schema. Gesocialiseerde manieren van kijken en beoordelen binnen de wetenschap om de dynamiek van samenleven te beschrijven. Een kwestie van afspraken dus. Niks aan de hand, zou men zeggen. Nou, ik zeg toch wel. Doordat ons etnisch schema binnen de wetenschap besmet is door rasdenken, zoals die wordt gehanteerd in de alledaagse realiteit, zijn de termen Coolie, Nikker en Makamba de racistische keerzijde van de raciaal ingekleurde concepten Hindoestaan, Creool en blank. Ik vraag u, wat is nou het verschil tussen de manier waarop de termen Hindoestaan, Creool en blank worden gebruikt en aangeduid buiten de wetenschap en zoals ze worden gedefinieerd binnen de wetenschap? De dwingende culturele afspraak over wat we als verschil bestempelen is geracialiseerd buiten de wetenschap en sijpelt door binnen de wetenschap. De oplossing die ik voorstel is daarom radicaal. Door adieu te zeggen aan nikkers, coolies en makambas in ons wetenschappelijk schrijven en denken, met andere woorden door een resolute antiracistische houding, zullen we ook vaarwel moeten zeggen aan de reificatie, en daarmee bedoel ik de essentialisering van Creolen, Hindoestanen en blanken. Deconstructie van racisme gaat hand in hand met het de-essentialiseren van wetenschappelijke concepten. In dit lezing zal ik aangeven hoe ik dit soort deconstructie van rasdenken hanteer binnen mijn eigen onderzoek en schrijven over sociale processen van in- en uitsluiting in de Koninkrijk der Nederlanden. Dus daarmee bedoel ik Nederland, de Nederlandse Antillen en Aruba. Nou, ik begin met een case. Het is een warme zomerse dag. Een dag om eigenlijk aan het strand te zitten en af en toe verkoeling te zoeken in de zee. Maar als antropoloog ben ik aan het werk. Ik zit op het Sint-Augustinus College in een zaal vol met VMBO-studenten. De geschiedenisles gaat over de Eerste Wereldoorlog. Over de moord op Frans Ferdinand, de kroonprins van Oostenrijk, als aanzet tot de bloedige 20e eeuw. De leraar, een knappe jongeman ergens tussen de 25 en 30 jaar, vertelt het verhaal meesterlijk. Het lijkt alsof hij daar zelf is geweest. Mij bekruipt het gevoel dat ook ik daar ben geweest. Eigenlijk dat ik me nu in Oud-Europa bevind. Verleden en heden komen samen in een supra-empirisch heden, waarin de studenten, de leerkracht en ik een ervaring samen delen. Dat is nou de kunst van een meesterverteller. Ik, de buitenstaander, de onderzoeker, ben niet de enige die zich laat betoveren. Zijn studenten hangen aan zijn lippen, vooral de meiden. Ze zijn verliefd op hem en zijn vertelkunst. De jongens zijn voornamelijk verliefd op zijn vertelkunst. Ik zeg dit omdat ik geen homoseksualiteit in dat groep heb kunnen bespeuren. Misschien was het, maar ik heb het niet kunnen bespeuren. Nou, de studenten kunnen niet wachten totdat hij wat meer vertelt. Maar hij heeft geen zin in een one-man show. Hij onderbreekt zijn verhaal om ons te vragen of wij ook een kroonprins hebben.
Ja, natuurlijk, prins Willem-Alexander, reageerden de studenten enthousiast. Een van de meiden vindt de kroonprins een lekker ding. Anderen vinden hem cute met zijn grote kop en sproetjes. Je hebt ook een aantal die hem foei lelijk vinden. Ja, over smaak valt niet te twisten. Bij de jongens is er wel consensus. Prins Willem-Alexander is niet echt cool. Hij mag er wel zijn, maar Maxima is de bom. Dat is nou hun kroonprinses. Zo praten hedendaagse tieners nu eenmaal over het koningshuis als ze zich op hun gemak voelen. Dan gaat het niet om of het koningshuis wel of niet moet worden afgeschaft. Het gaat niet om hoeveel ze ons kosten. Het gaat ook niet om zware kosten zoals principieel wel of niet voor een constitutionele monarchie zijn. Het gaat om stijl. Hebben prins Willem-Alexander en zijn echtgenoot prinses Maxima stijl? Wat zoveel betekent dat ze zich mediageniek in de formats van commerciële tv en roddelbad in te passen zijn. Dan hebben ze de goedkeuring van de tieners. Al het andere is voor hen typisch Haagse praatjes. Boring, om het in tienertaal te verwoorden. Nu is deze casus niet echt opmerkelijk. Zij het dat het Sint-Augustinus College duizenden kilometers verwijderd is van Den Haag. Ja, u raadt het al, ik zit in het Caribisch gebied. Op het eiland Aruba. Een van de eilanden die 60 jaar geleden nog een kolonie van Nederland was. De leerling en de leraar zijn voornamelijk licht- en donkerbruin. Gebruik maken van een raciaal ingekleurde bril zou ik zeggen dat ik Sub-Sahara-Afrika zie, Indiaas-Amerika, na de komst van witte Europeanen. Ik zie ook China, India en Wit-Europa. En ik zie alle mengvormen van de aangeleerde raciale indeling van de mensheid. Hoe moet ik dit tafereel van het doseren van geschiedenis en praatjes over de kroonprins in deze streek van de Koninkrijk der Nederlanden analyseren en interpreteren zonder te vervallen in het rasdenken? Hoe moet ik dit opschrijven in mijn relaas? Als antropoloog ga ik te raden bij andere antropologen, sociaalwetenschappers en publieke intellectuelen die over de Caribische delen van de Koninkrijk schrijven. Nou, het lijkt mij dat er twee dominante, sterk op elkaar lijkende schema's met hun aanhangers bestaan binnen de losse circuit van sociaalwetenschappers, intellectuelen enzovoort die zich bezighouden met het Koninkrijk. Ze zijn vaak lookalikes van twee gecanoniseerde denkers. De Martinicaanse psychiater Frans Fanon en de Nederlandse antropoloog Harry Hoetink, die beide op hun eigen manier het hadden over de psychosociale minderwaardigheidscomplexen van de gekoloniseerden. De gekoloniseerden willen wit zijn. Ze kijken op naar de witte cultuur. Dat is nog steeds de boodschap van vele Fanon en Hoetink lookalikes. Ik verkies de Engelse term lookalike, similar though not the same, in plaats van de Nederlandse term aanhanger, omdat ik wil aangeven dat we te maken hebben met mimesis. Een proces dat de mens als deel van het dierenrijk heeft geperfectioneerd. Nou, ik wil u een korte citaat lezen van Walter Benjamin over mimesis en hoe het nou plaatsvindt eigenlijk in ons soort mensen. I quote, "Nature creates similarity. One needs only think of mimicry. The highest capacity for producing similarities, however, is man's. Perhaps there's none of his higher functions in which his mimetic faculty does not play a decisive role." Nou, wat deze quote van Walter Benjamin aangeeft, is dat het proces van leren en innoveren begint met het nabootsen van de wijdere natuur en van andere mensen. Doordat we allemaal andere doelen hebben, in andere contexten opereren en een ander startpunt hebben, begint mimese altijd met alteriteit. En alteriteit betekent verschil. En veroorzaakt het altijd alteriteit. Met andere woorden, er zal altijd verschillen zijn en blijven ontstaan tussen degene die nabootst en wat hij of zij nabootst. Omdat die persoon een ander startpunt heeft en andere doelen heeft. Deze kijk op het leven en menselijk handelen kan ook toegepast worden op de Fanon en Hoetink lookalikes. Zij beginnen als bewonderaars van Fanon en Hoetink, die ze op intellectueel niveau
na proberen te bootsen. Ze doen alsof ze de mantel dragen van deze denkers. Hun autoriteit als intellectueel is gebaseerd op het impliciet of expliciet in de mond nemen van de inzichten van deze gerenommeerde denkers. Bij het analyseren van sociale processen binnen het Koninkrijk van de Nederlanden. Doch, zoals ik aangaf, gaat mimese altijd gepaard met alteriteit. Aangezien zij in een andere tijd en context opereren en andere doelen hebben, kunnen ze niet anders dan selectief en innovatief zijn als ze een appel doen op Fanon's Zwarte huid, blanke maskers, nou dat is geschreven in 1952, of Hoetings Gespleten samenleving in het Caribisch gebied, geschreven in 1962. Als buitenstaander valt het op hoeveel energie de Fanon en Hoeting lookalikes besteden aan elkaar bestempelen als niet-kenner. Ten slotte kan er maar één de mantel van Fanon of Hoeting dragen. Ook valt het op om het gechargeerd te stellen hoezeer sommigen van hen elkaars helden in twijfel trekken. Geheel in stijl komt raciaal denken tevoorschijn in hun wederzijdse verwijten. Dit vooral gezien het feit dat onder Nederlandse Caribisten Fanon vele zwarte en bruine aangang geniet en Hoeting vaker een held is voor witte wetenschappers. Van zwarte Fanonianen hoor je zulke soort uitspraken en ik wil u een aantal van die uitspraken parafraseren. Je hoort uitspraken zoals: jij bent een witte denker, wat weet jij nou ervan? De ervaring van een wit lichaam is anders dan die van een zwart lichaam. En ik weet dat een aantal van jullie van dit soort uitspraken vaker hebben gehoord. Witte Hoeting-fans gebruiken ook dit soort denigrerend taal. Nou, wat zij zeggen vaker om te parafraseren is: geef nou toe dat zwarten een minderwaardigheidscomplex hebben. Ik begrijp dat er veel emotionele betrokkenheid bij komt kijken als nazaat van hindoe contractarbeiders, maar we moeten wel wetenschappelijk blijven. Nou, jullie hebben dat ook vaker gehoord. En ga zo maar door. Nou, ondanks de voortdurende strijd en spectrum van verschillen, vallen er wel wat algemeenheden en gemeenschappelijkheden te bespeuren. Ten slotte, je kunt pas vijanden zijn als je bepaalde waarheden deelt. Ik baseer dit filosofische axioma op observaties en gesprekken die ik heb gehad met een aantal van hen over casussen zoals de zojuist beschreven scène op de Sint-Augustinus College in Aruba. Veel Fanon en Hoeting lookalikes hebben het beide dan over vervreemding, false consciousness, maar geven hier een andere draai aan. De Fanonianen in de wereld van de Carabistiek, zoals al is aangegeven, hebben zij vaker een donkere huidskleur, wijten deze vervreemding aan de bewuste manipulatie van de kolonisator Nederland. Ja, ondanks het feit dat zij veel in Nederland wonen en werken en belangrijke maatschappelijke functies bekleden, zien zij Nederland nog steeds als een koloniale mogendheid. Het statuut dat in 1954 is getekend, doet er niet toe. Zo ook niet alle hervormingen sinds de opstand van 1969 op Curaçao, of Aruba's status aparte verkregen in 1968. Het is allemaal volksverlakkerij. Nederland is en blijft een schurk. Een land dat voor het merendeel wordt bevolkt door racisten. Xenofoben die de Antilliaanse en Arubaanse Nederlanders allochtonen maakt. Typisch blank en daarmee, moet u begrijpen, typisch Makamba-gedrag. Deze onopstotelijke feiten, zeggen Fanon lookalikes, moeten Arubaanse kinderen en die zwarte huid, blanke masker leerkracht die ik meemaakte, inzien. Ze moeten gaan begrijpen dat ze werkelijk Creolen, Hindoestanen, Javanen of Indianen zijn. Hun raïs, hun Rutu, hun roots zijn Afrikaans, Aziatisch of Amerikaans-Indiaans. Dat er wat blank bloed door hun aderen stroomt, heeft te maken met de geile slavenmeesters. Het maakt hen niet Nederlands. Hun Nederlanderschap betreft uitsluitend hun paspoort. Al het andere is fake of een tragedie van het kolonialisme. De oplossing, volgens de Fanonianen, is voor Creolen zwart bewustzijn, voor Hindoestanen bruine bewustzijn of bruin bewustzijn, voor de Indianen rood bewustzijn en ga zo maar door. Een bewustzijn dat zowel op ideologisch als materiële vlak zich moet bevinden.
Op zijn Amerikaans zou je zeggen Black Power en Black Economic Empowerment. Als dat niet op een vredige manier lukt, omdat de witte instituties in de weg staan, dan zal er helaas geweld aan te pas komen. Van zwarte huid blanke maskers naar de verworpenen der aarde. Dat is van ons andere boek, geschreven ten tijde dat hij eigenlijk ideoloog was voor de bevrijdingsoorlog van Algerije. Later in mijn relaas zal ik aangeven dat hoewel dit allemaal heel Fanoniaans klinkt, het eigenlijk een vervorming is van Fanons filosofie. Nou naar de Hoetink-aanhangers. Vele Hoetink-lookalikes vinden het ook problematisch, zo niet pathologisch, dat Arubanen en Antillianen zich Nederlander in hart en nieren voelen. Als het niet gaat om pragmatische, economische en politieke belangen, zoals bijvoorbeeld het hebben van een Nederlandse paspoort, je kan er overal naartoe reizen, dan word ik door hen geadviseerd om te gaan werken met Hoetings concept van de somatisch normbeeld. En ik quote Hoetink hierbij in zijn boek. Hij schrijft: onder het somatisch normbeeld van een groep verstaan wij het geheel van die somatische kenmerken die door leden van die groep als norm en ideaal worden aanvaard. Als norm omdat de esthetische waardering der somatische kenmerken van een individu naar dit somatisch normbeeld worden afgemeten. Als ideaal omdat een individu vrijwel nooit de verpersoonlijking van een somatisch normbeeld van een groep is. Nou, heel cryptisch, ik ga het uitleggen. Het is simpel. Wat Hoetink zegt is eigenlijk dat fenotypische verschillen zijn door de natuur ingegeven. En voor Hoetink en zijn lookalikes heb je nou eenmaal zwarte, witte en bruine mensen. Je hebt nu eenmaal Creolen, blanken en Hindoestanen. De Hoetink-lookalikes hebben het eigenlijk over biologische en culturele evolutie. Of hoe Hoetink het eigenlijk verwoordt in zijn oeuvre. Milieufactoren in de breedste zin des woord. Nature en nurture. Het laatste is sociologisch het steno voor processen van inculturatie, waarin jonge leden van een etnische groep hun cultuur en soortgenoten leren waarderen. Hierop voortbordurend beargumenteren de Hoetink lookalikes dat het logisch is dat bij volwassenheid elke vertegenwoordiger van een etnische groep, en u leest raciale groep, zijn of haar soortgenoten als ideale sekspartner prefereert. Creolen horen Creolen geweldig te vinden, net zoals blanken een voorkeur dienen te ontwikkelen voor blanken. Het gaat hier om het kernwoord ontwikkelen. Volgens de Hoetink lookalikes zeggen zij, door het kolonialisme en westerse overheersing in gesegmenteerde Caribische samenlevingen heb je sommige groepen met een minderwaardigheidscomplex. Hun ontwikkeling is verstoord en het gaat eigenlijk om zwarte en bruine, volgens de Hoetings lookalike. Ze willen graag blanke zijn. Een uiting van deze pathologie is de term in de praktijk van Drechabukolo, wat zoveel betekent als je kleur, etniciteit dient te verbeteren door een blankere sekspartner en idealiter een blanke aan de haak te slaan. Dit is de bindmiddel van deze samenlevingen. Bruine en zwarte elites baseren hun autoriteit op hun culturele witheid en velen verlangen stiekem om wit te zijn. Dit is de analyse van veel van de Hoetink lookalikes. De oplossing voor zulke scheve verhoudingen en structurele pathologie is niet zo simpel volgens de Hoetink lookalikes. Hun idool volgend beargumenteren zij dat je in een gekoloniseerde samenleving altijd groepen zal behouden met een minderwaardigheidscomplex, zolang witheid de norm blijft. We moeten somber zijn. Er kan wat verbetering plaatsvinden, maar radicale verandering zou betekenen dat witte en de witte norm in die samenlevingen volledig moet verdwijnen. En zelfs dan heb je nog de mogelijkheid dat een tussengroep zoals de mulatten of de mestiezen de plek van witheid innemen. Wat ik bij het Sint-Augustinus College meemaakte was een voorbeeld van de bestendiging van de somatisch normbeeld waar Hoetink het over had. Zwarte en bruine die graag tot de witte wereld willen behoren. Dat ze nou zeggen dat hun kroonprins prins Willem-Alexander is en hun kroonprinses prinses Maxima. Dit is nou de analyse van de Hoetink lookalikes en u heeft net gehoord die van de Fanon lookalikes.
Nou, als ik de strategie van de Fanon en de Hoetink lookalikes volg, dan ruil ik de warmte, het plezier en het gevoel van eigenwaarde dat ik onder de leerkracht en de scholieren zag voor een kille analyse waarbij zij verwoorden tot vervreemde wezens. Mensen met een minderwaardigheidscomplex. Er zou sprake zijn van structurele pathologie. De oplossing is culturele eliminatie van de witte norm en in het ergste geval fysiek geweld. Hoe moet ik verder als ik niet deze Fanon of Hoeting-route wil volgen? Wat ik op het Sint-Augustinus College meemaakte, kwam mij niet als pathologisch over. Tijdens die geschiedenisles dacht ik niet 1 keer aan Fanon of aan Hoeting. Ik vond de docent deskundig en de studenten leergierig en leuk. Hij was effectief en zijn studenten haalden goede cijfers. Ja, hij had Nederland lief, maar hij was zeker niet vervreemd. Ik heb momenten meegemaakt waarop hij kritisch was op het impliciete racisme dat hij als student in Nederland meemaakte. Op Aruba had hij ook al racisme meegemaakt, maar hij kon zulke, zoals hij ze noemde, primitieve mensen, discriminerende witte Arubanen, van repliek dienen. Hij was geboren op Aruba en zijn ouders hadden bijgedragen aan de welvaart van dat eiland. In Nederland werd hij bestempeld als allochtoon, ook al was hij geboren Nederlander. Desondanks had hij vele witte Nederlandse vrienden. En dan vooral de vriendinnen, zei hij. Ja, die waren geweldig. Hij hield van blond, maar ook van melkchocolade en koffiebonen. Zeg maar van alles. Een absolute afknapper was een vrouw met een platte kont. Chang chang plat, zoals hij het noemde. Dat kon echt niet. Daarnaast voelde hij zich niet aangetrokken tot vrouwen die te zwart of te blank waren. Ondanks de mooie Nederlandse vrouwen en ondanks alle aanbiedingen om als docent aan de slag te gaan, was hij teruggekomen op Aruba om voor zijn mensen te zorgen. Deze contextuele affiniteit met Nederland, het benadrukken van een gemeenschappelijk Nederlanderschap op bepaalde tijden en in bepaalde contexten, paste binnen andere participatieve observaties dat ik eerder had gedaan in Nederland en andere Caribische eilanden. Laat mij maar een aantal voorbeelden geven. Vele bewoners op het eiland Sint Maarten waren apetrots op de verrichtingen van Nederland of van Oranje tijdens het WK. Dan zeiden ze, we Dutch too, we are Dutch too. Het was tof om over te praten met de vele toeristen die op hun eiland vertoefden. Ze waren voor Brazilië, Argentinië, de Soca Warriors, Trinidad en Tobago en Oranje. En als ze echt moesten kiezen, dat was een oneigenlijke vraag waarop je oneigenlijke antwoorden kreeg. De context, de tijd, de doel bepaalden het antwoord. Soms Oranje, soms Brazilië. Op Curaçao maakte ik ook iets soortgelijks mee. Veelal dezelfde mensen die kritisch en wantrouwend waren ten opzichte van Nederland, vertelden op andere momenten hoe diep geschokt en bedroefd zij waren over de gepoogde aanslag op de koninklijke familie. Dan zeiden zij, wij houden van de koningin. En om aan te geven hoe koningsgezind ze waren, gingen ze vertellen eigenlijk dat onder de potentiële slachtoffers een aantal koningsgezinde Curaçaonaren zich bevonden. Ook in Nederland kom ik regelmatig gevallen tegen waarin Nederlanders van Caribisch komaf hun Nederlanderschap voorop stellen. Een van de meest memorabele was een failliete horecaondernemer, een Nederlander van Surinaamse afkomst, woonachtig in Eindhoven, die vertelde dat hij bij een arbeidsbureau weigerde geholpen te worden door een medewerker van Marokkaanse afkomst, omdat hij had opgemerkt dat er een praktijk was om zogenaamde allochtone werkzoekenden te koppelen aan allochtone medewerkers. En dit is een quote van hem. Ik zei tegen haar, meisje, ik heb niks tegen jou, maar ik ben geen allochtoon. Je moet ze meisje noemen, want soms zijn ze te brutaal. Ai. Ik zei, meisje, je moet je niet laten gebruiken. Zeg maar tegen die hoge heren dat je graag met Hollandse cliënten wilt werken. Fransje, het moet maar eens ophouden. Ik ben geen allochtoon. Deze mensen moeten ophouden met hun nonsens. In mijn paspoort staat geboren in Eindhoven. Nou, het is interessant dat hij niet geboren is in Eindhoven, hij is geboren in Suriname. Zijn vierde kwam hij naar Nederland, maar dat is niet zo. Dit optreden in het arbeidsbureau zorgde voor nogal commotie. Hij werd beschuldigd van discriminatie.
Hij weigerde geholpen te worden en vroeg om haar leidinggevende te praten, of met haar leidinggevende te praten. Nogal gecharmeerd door zijn woordenschat en argumentatie kreeg hij alsnog een witte medewerker, intercedent. Op andere momenten, vooral in het bijzijn van andere Surinaamse Nederlanders, was deze geboren Eindhovenaar, Surinamer en trots daarop. Dan kon hij schelden op en grapjes maken over de witte Nederlanders. Nou, het zou te makkelijk zijn om deze observaties te analyseren als een vorm van opportunisme of het spelen van een rol. Zoiets van, ze zeggen het wel, maar hun Nederlanderschap is gewoon gespeeld. Kijk naar die Surinaamse man, diep van binnen voelt hij zich Surinaams. De echte identiteit van Caribische Nederlanders is Creools of Hindoestaans of Mestiz of Javaans, etc. Nu pas beginnen ze zich Nederlander te voelen. En dan met name de jongste generatie. Let wel, Nederlander met een verschil. Zo ontkom ik aan de gepsychologiseer van de Fanon en Hoetink lookalikes, maar met zo'n analyse blijf ik wel zitten binnen of vastzitten in dat rasdenken. Hun essentie is Creool, Hindoestaan, etc. En de Nederlanderschap is een beetje gespeeld. Om dezelfde reden zou het onverstandig zijn om deze zienswijze te combineren met de inzichten van Hoetink of Fanon. Zoiets van, de docent op het Sint-Augustinus College genot van onder andere blond, geeft aan dat hij een gespleten somatisch normbeeld heeft. Hij heeft geleerd om zijn zwart zijn te accepteren, maar zeer waarschijnlijk zou een psychoanalytische sessie uitwijzen dat ondanks zijn liefde voor alle vrouwen zijn ideaal wit is. Zijn acceptatie is gewoon oppervlakkig. Anders zou hij nooit zo'n geschiedenisles kunnen geven. Dus misschien speelt jouw Surinaamse informant en is hij trots op zijn Surinaamsheid, maar hoe diep is het? Nou, dat is weer een ander soort analyse. Hoewel ik deze argumenten en analytische keuzes kan begrijpen, bestendigen zij, zoals ik al aangaf, ongewild en misschien zelfs gewild het essentialistisch etnisch denken. Ze houden raciaal denken in stand. Om die reden ga ik bewust tegen de intellectuele kudde in. En mensen die mij kennen weten dat ik dat vaak doe. Hoewel ik ook Hoetink en Fanons oeuvre respecteer, moeten we voorzichtig zijn met het aannemen van theoretische concepten en explicaties die ontstaan zijn in een andere historische context. Deze boeken zijn geschreven in de jaren 50 en jaren 60, in een tijd van decolonisering, in een tijd van de Civil Rights Movement, bijvoorbeeld Hoetink. We moeten bedachtzaam zijn dat wat we binnenshuis halen bij het analyseren en schrijven van sociale processen binnen de koninkrijk van nu. Neem bijvoorbeeld Hoetink's somatisch normbeeld. Op zich is dit een logisch concept ontstaan vanuit zijn veldwerk in de Cariben. Het probleem hierbij is niet per se het concept, zoals Raymond T. Smith al begin jaren 90 aangaf, maar de raciale aannames waarin Hoetink naar de Caribische samenlevingen keek en hierdoor mogelijk verkeerde conclusies trok. Hoetink's invulling van de somatisch normbeeld neemt voor lief de pseudo-wetenschappelijke raciale categorieën waarmee wij gesocialiseerd zijn om mensen in te delen. En hij doet alsof dat eigenlijk een natuurlijk gegeven is. De ideale somatische normbeelden waarmee hij expliciet werkt, lijken heel sterk op de 19e eeuwse rassenindeling. Er zijn nou eenmaal witte, zwarte en bruine mensen. En het is door de natuur ingegeven. Nou, dit is wat Raymond Smith hierover schrijft, en ik quote hem hier. Like the people he is writing about, he believes that those physical differences are self-evident and much more significant than differences in stature, head shape, eye color, and hair color, within any supposed racial group. End of quote. Dus wat hij doet eigenlijk is dat, wat Smith zegt, is dat Hoetink eigenlijk werkte met een aantal concepten die in de 19e eeuw zijn ontstaan, waarin we gingen denken dat mensen zwart, wit en bruin waren, en wij hanteren die concepten nog steeds. En Hoetink heeft dat niet losgelaten, volgens Raymond Smith. Nou, vele Fanon lookalikes, die voor black en brown power zijn, staan eigenlijk, of ze zijn heel erg on-Fanons. Ze lijken veel meer op Hoetink, aangezien zij ook dergelijke categorieën hanteren. En wat ze zeggen is dat die categorieën gelijke waardering dienen te krijgen.
Dus ze vergeten de conclusies van Fanon, hun held. Voor Fanon was zwart en bruin constructies, net zoals witheid. Waar het om draaide, was al deze categorieën te deconstrueren. En ik wil u nou eigenlijk quoten een deel van de laatste pagina's van Fanon's Zwarte Huid, Blanke Masker. Dit is wat hij schrijft. I have no wish to be the victim of the fraud of a black world. There is no white world. There is no white ethic any more than there is a white intelligence. There are in every part of the world men that search. The Negro is not, as identity, any more than the white man. Both must turn their backs on the inhuman voices which were those of their respective ancestors in order that authentic communication be possible. Superiority, ? Inferiority, ? Why not the quite simple attempt to touch the other, to explain the other to myself? Was my freedom not given to me then in order to build the world of the you? I want the world to recognize with me the open door of every consciousness. End of quote. Nou, the world of you, of the world of the you, zoals Fanon het noemde, waar respect heerst voor de veranderlijke individualiteit van ieder, de ideale wereld waarin individuen en groepen niet worden geëssentialiseerd, was volgens theoretici zoals de filosoof Judith Butler, geschreven in 2008, en Paul Gilroy, zijn oeuvre, Fanon's ultieme hoop. Hij baseerde dit op de universele kwetsbaarheid en creativiteit van alle mensen. Hij ging alleen maar over tot het promoten van geweld tegen de koloniale onderdrukkers toen bleek dat dit niet op een vreedzame manier in de gekoloniseerde wereld zou kunnen geschieden. Zelfs toen bleef Fanon geloven in zijn droom of the world of the you en hoopte hij dat fysiek geweld niet noodzakelijk zou zijn. En als het noodzakelijk was, dat het zou leiden tot wederzijds respect door de inzicht van wederzijds verlies. Daarom kunnen we lezen in zijn antikoloniale manifest, De Verworpenen der Aarde, dat de bewoners van Europa ook deel uitmaken van zijn ideale wereld. Nou, hoe gaan wij verder? Wij, intellectuele wetenschappers, die leven in een tijd na politiek kolonialisme, na het statuut, moeten van ons droom durven dromen. We moeten ook Hoetings inzichten durven revolutionaliseren. Nou, moeilijke woord. Opdat ze hun residu van racialisering kwijtraken. Dit betekent concreet voor mij een reinvention van de Nederlandse Caribistiek. Ondanks alle populistische tegenkrachten die Caribisten willen overhalen om in de 21ste eeuw de categorieën van zwart, wit, bruin, nikker, makamba, coolie te blijven denken en analyseren, ondanks wetenschappelijke gewoonten om Creolen, Hindoestanen, blanken als identiteiten te essentialiseren, ook op conceptueel niveau, ondanks de zotheid op het realisme van vele Caribisten die zich verdedigen met argumenten zoals de mensen die wij beschrijven gebruiken deze categorieën, dus wij moeten ze ook zo rapporteren. Ondanks dit alles wil ik mijn mede-Caribisten oproepen antiracistisch naar het heden te leren kijken. Als ik me beperk tot het Nederlandse deel van ons koninkrijk, dan wordt duidelijk dat onze tijd er één is waarin veelkleurig Nederlanderschap elke dag wordt genormaliseerd door geroemde tv-series zoals Pangas, die elke dag op televisie is, Nederland 3. En veel kinderen kijken ernaar. De meest succesvolle Nederlandse voetballer aller tijden, de naam Clarence Seedorf, geboren in Suriname, draagt. De lingua franca van jong, urbaan Nederland, straattaal is vol met Surinaamse, Antilliaanse en Marokkaanse woorden en uitdrukkingen. Het populaire theaterstuk over Prins Claus, gedirigeerd en geschreven is door de op Curaçao geboren politicus John Leerdam. Bekende Nederlanders zoals Chantal Gillaert, die hier zit, en Alain Clark geen moeite hebben dat zij zowel Caribisch als Europees zijn. En als we het hebben over de meest vooraanstaande Nederlandse publieke intellectuelen, we het moeten hebben over de in Suriname en Somalië geboren Nederlanders Anil Ramdas en Ayaan Hirsi Ali, wat we nou ook van hun politiek vinden. Dit is ons heden naast alle vervelende residuen van racisme waar we zeker tegen moeten blijven strijden. Dus we moeten oog hebben voor
Beide kanten. Het is ook het heden van onze informanten en respondenten. Zij moeten zich ook in deze wereld bewegen. Een wereld waarin men antiracistische en helaas ook racistische praktijken nabootsen. In een van de Rotterdamse kapperszaken waar ik wekelijks veldwerk verricht, wordt dit duidelijk. Daar zie ik hoe 2 kappers van Surinaamse en Antilliaanse komaf, Romano en Angelo, ze zouden komen, maar ik zie ze niet vandaag, jammer, die tevens eigenaren zijn van de zaak, een veelkleurig cliëntel hebben. Ze organiseren cursussen voor witte Nederlandse moeders, opdat zij leren omgaan met hun kinderen met krullend haar. Daarnaast laten deze moeders en hun familieleden zich verzorgen door deze kappers. De kapperszaak fungeert als een ontmoetingsplek waar stevig wordt gediscussieerd, gelachen en geflirt. Het wordt duidelijk voor de vaste gasten hoe spastisch wij doen over diversiteit en hoe krampachtig wij blijven vasthouden aan roestige raciale categorisering. Daarbinnen is niks heilig, van religie tot cultuur. Alles mag besproken worden, zolang dit gebeurt met respect en een sausje humor. Angelo, de op Curaçao geboren kapper, verwoordt het proces zo, en ik quote Angelo hier. Het is een quote. Alles kun je zeggen, maar wel met respect. Wij zijn een luisterend oor voor alle mensen die komen knippen. Voor mij maakt het niet uit hoe die persoon eruit ziet en welke cultuur, zodat je een verbinding maakt en die persoon kan leren kennen en jou wil leren kennen. Dan kan je over alles praten, maar wel met respect. Dan lach je toch. Ja, we lachen iedereen uit. En zeggen haar, je moet anders doen met je leven. Maar als die persoon dat niet leuk vindt, dan zeggen we liever niets. En als het bijvoorbeeld gaat om geloof en die persoon zegt liever niet, dan kunnen we het over iets anders hebben. Dan praten we over iets anders. Ze blijft een kind van God. End of quote. Angelo is een devote christen die veel banden onderhoudt met Curaçao. Hij praat met een zwaar Curaçaose accent en wordt vaak gecorrigeerd op zijn Nederlands door de gasten en door zijn mede-eigenaar. Hij was 18 toen hij naar Nederland verhuisde. Door hard werken en zijn geloof heeft hij het geschopt tot zelfstandig ondernemer. Hij is getrouwd met een in Nederland geboren vrouw van Antilliaanse komaf. Zij spreekt vloeiend Nederlands en is HBO geschoold. Voor haar is het belangrijk dat Angelo zowel Nederland als Curaçao accepteert als zijn moederlanden. Zij wil dat hun kind zich aan weerskanten van het koninkrijk thuis voelt. Angelo heeft een compromis gevonden. Voor hem staat Nederland symbool voor zijn burgerschap en Curaçao voor zijn nationaliteit. Dat is een quote weer van Angelo. Ik quote. Natuurlijk ben ik een Curaçaoenaar. En dat ik hier woon, ik ben hier voor een betere toekomst. Dat is de reden waarom ik hier ben gekomen. En omdat ik zie dat als ik daar was gebleven, dat ik niet zo vooruit was gegaan zoals nu. Het is niet een kwestie van dat ik niet vooruit zou kunnen komen, maar het gaat om motivatie. Ik wilde niet een beperkte persoon blijven. Wat meer mogelijkheden en ik ben bezig nog meer te bereiken. Hier word ik meer zelfstandig, niet meer een mama's kindje. Je wordt gemotiveerd. De mogelijkheden hier zijn anders. De cultuur motiveert je om wat te bereiken. Er zijn Nederlanders die je motiveren. Ze geven je een duwtje dat je zelf gaat doen wat je wilt doen in het leven. En dat vind ik goed. Daarom ben ik blij dat ik een Nederlander ben. Maar mijn afkomst, dat blijft Curaçao. Mijn afkomst uit Curaçao, pero mijn nationaliteit een Nederlander. In zijn visie. Dat koninkrijk, no por cambiar. Dus wat hij zegt is, mijn afkomst is Curaçao's, maar mijn nationaliteit is Nederland. En we zijn deel van een koninkrijk en dat kun je niet veranderen. Interessant hierbij, en daar zie je de diversiteit, is dat Romano, zijn in Suriname geboren collega, dit anders ziet. Hoewel hij zijn bruine huid lief heeft en Surinaamse tradities respecteert, voelt hij zich 100% Rotterdams. Dit is een quote van hem. Ik voel me Rotterdammer omdat ik van kinds af aan hier ben opgegroeid. Ik ben Hollands opgegroeid. Als ik in Suriname ben, zou ik het aanpakken als een Nederlander. Die mentaliteit heb ik van hier gekregen. De normen heb ik hier geleerd. Ik praat met een Rotterdams accent. End of quote. Door zijn zware Rotterdamse accent en manier van omgaan voelen zijn klanten zich direct op hun gemak. Hij is de personificatie van de Rotterdam van de havenarbeiders. Van de niet lullen maar poetsen mentaliteit. Er bestaat wel enige dissonantie.
Er zijn velen die hem nog steeds willen differentiëren, gebaseerd op zijn huidskleur en haartype. Daarom moet hij zich soms aangeven dat hij Creool is. Het is hun probleem, zoals hij zegt, niet die van hen. En ik quote hem weer. Ik heb daar helemaal geen probleem. Ik moet wel dubbel zo hard vechten. Maar hoe zij mij willen zien, dat is hun probleem. Verder heb ik gewoon er scheid aan. We vechten dubbel zo hard en we blijven vechten, of we gaan blijven vechten. Je kunt hier heel ver voor elkaar krijgen. Maar als je Nederlander bent, krijg je het makkelijker. Maar een deel van het probleem ligt aan onze laksheid. Maar ik voel me Rotterdammer. Het is meestal zijn quote. Om Romanen te waarderen en over hem te schrijven, vergt een antropologische attitude waarin participerende observatie het beginstadium is dat leidt tot een proces van engaged learning. Nou, ik quote Michael Critters, een antropoloog die het heeft over engaged learning. En wat hij schrijft, ik quote is, by adding the engaged to learning, I've meant to stress the existential and moral dimension of the labor, the extent to which one's whole person is exposed and subjected to the judgments and corrections of others in the process. It is more like learning right from wrong than like learning a set of facts. Nou, wat hij bedoelt daarmee is dat vaker hebben antropologen de neiging om te zeggen, ik was daar en zo reageren zij. En Michael Critters zegt, nee, het gaat om engaged learning. Het gaat dat jij daar binnen zit met jouw hele lichaam en jij bent deel van dat tafereel. En jij moet leren wat goed en fout is daarin. Dus je kan nooit doen alsof jij het hebt geobserveerd en jij was niet daar binnen. Het gaat erom dus dat je leert begrijpen dat contextloze en tijdloze feiten niet bestaan als je bezig bent met de studie van sociale processen in een veelkleurig en steeds veranderend Koninkrijk der Nederlanden. Als onderzoeker ben je tevens deel van dat proces. Door je geëngageerd en open te stellen, door te beseffen, met andere woorden, dat Van On's World of View ook al bestaat, begin je te begrijpen dat wat op een bepaald moment goed gedrag is, op een ander moment als ongepast bestempeld kan worden. Hetzelfde geldt voor identificaties. Je leert ook de individuele geschiedenis, oftewel processen van individualisatie zien van mensen die je sociologisch exclusief in één etnisch hokje zou plaatsen. Het moment dat jij iemand volgt, merk je dat die persoon continu aan het veranderen is. Het moment dat jij alleen maar een etnisch hokje gebruikt, dan denk je die persoon is quote-unquote Hindoestaan of Creool altijd. Romano is op 2-jarige leeftijd naar Nederland gekomen. Ik ben gaan inzien dat wat wij nodig hebben binnen de Nederlandse Carabistiek een antiracistische theorie van het subject is, waarin subjecten worden gezien, dat is mijn voorstel, als chemische en biologische processen zonder een onveranderlijke raciale kern. Wij zijn, wij allemaal hier, tijdelijke configuraties van atomen, dus lichaam geëquipeerd met een praktisch en reflexief bewustzijn, die voortdurend in wording zijn. En we leven in een wereld van samenlevingen die ook voortdurend in wording zijn. Nou, als ik Jean-Luc Nancy quote, filosoof, schrijft hij, everything is in the absolute restlessness of becoming. But becoming is not a process that leads to another thing, because it is the condition of everything. Dus uiteindelijk is alles continu in beweging en elke persoon is continu in beweging. En elke samenleving is continu in beweging. Dus het moment dat je iemand eigenlijk plaatst in een etnisch hokje, dan doe je eigenlijk iets kwaads ten opzichte van die persoon. Nou, antropologisch gezien zou je kunnen zeggen, we worden onafgeboren en moeten dus continu leren. Dit gebeurt door mimesis en alteriteit, door nabootsen, maar elke keer op een andere manier. We bootsen elkaar na, maar altijd op onze individuele, idiosyncratische manier. Met andere woorden krijg je simultane, multidirectionele processen van individualisering en gemeenschappelijkheden. Elke keer als je een gemeenschappelijkheid ziet, moet je naar de individu kijken en dan zie je dat die individu dat op dat moment anders maakt. Als we zijn, dus being, zouden inwisselen voor wording, voor emergence of becoming, dan wordt het makkelijker om het essentiedenken van latent aanwezige raciale substanties die wij in de Carabistiek invullen met de etnische categorieën van Creool, Hindoe en Blanke te overstijgen. Iemand is niet blank of Creool of Hindoestaan of Javaan, etc. Iemand wordt tijdelijk blank, Creool door interacties.
Aangezien elke wording gepaard gaat met bewustzijn, is er altijd naast de herkenbare patronen ook verschil en dus vernieuwing. Dit heeft implicaties. Somatische normbeelden en etnische categorieën behoren niet exclusief tot een specifieke groep of een individu. Ze kunnen in potentie tot iedereen behoren. De stijlen van zwart, wit, etc. Iedereen kan dat aannemen. In de wording die het leven is, zijn er altijd keuzes geïnformeerd door eerdere keuzes en identificaties. We moeten dus Hoetink radicaliseren en zo ontdoen van impliciet raciaal denken. Iemand die hier aanwezig zou zijn, maar helaas niet, Jojada Verrips, die heeft ook gekeken naar Hoetink en hij schreef, het is niet zo dat als je naar iemand kijkt dat je eigenlijk puur een zwarte of een witte ziet. Je ziet een zwarte en een witte, maar je ziet ook kleding, je ziet de auto. Dus dat somatische moet veel breder en als je het veel breder trekt, dan kun je niet meer in die raciale substanties blijven denken. Wat veel Caribisten nog steeds, jammer genoeg, doen. Dus er bestaat geen exclusief zwart, bruin of wit somatisch normbeeld. Net zoals er geen exclusieve zwarte, bruine of witte cultuur bestaat. Niemand kan fake of onecht zijn. Fake is alleen wat tegen onze historische ballast, dominante intermenselijke afspraken ingaat. Als we dit kunnen inzien, dan zal niemand zoeken naar de echte Romano achter de Nederlandse Romano. Zo ook is mijn hoop dat een dag zal komen waarin menigeen onderzoeker die schrijft over kleine blonde meisjes die ritmisch met hun heupen swingen op reggaeton, zoals ik eentje meemaakte in Romano en Angelo's kapperzaak, zich niet zullen beroepen op termen zoals, daar heb je een blanke die zwart cultuur nadoet en hoe ga ik het analyseren. Wanneer die dag komt, zullen we adieu kunnen zeggen aan nikkers, coolies en makambas in de Nederlandse Caribistiek. Ik wil hiermee eindigen en nog iemand eigenlijk in het zonnetje zetten. En dat is professor Peter Geschieren, die net een heel mooi boek heeft geschreven, precies hierover, over de kwesties van allochtonie en autochtonie en hoe we daar voorbij moeten binnen Nederland en binnen de Afrikaanse studies. Dank je wel. Het is vrijdagavond. Ik word gebeld of ik meteen de tv wil aanzetten voor Van der Vorst ziet sterren. Want op de RTL 4. Want het gaat deze keer over John Williams. De zwarte presentator wier stem reizende is door zijn rol in programma's als Help, mijn man is klusser, Een dubbeltje op zijn kant en die figureert in de reclame over Mona-toetjes. Ik ga ervoor zitten. Het programma brengt John terug naar zijn jeugd in een Zeeuws dorpje, waar hij samen met zijn oma de enige neger was. De omgeving waar hij opgroeide was zo sterk wit dat hij het woord neger, wat hem niks zei, gewoon gebruikte om zijn blanke vriendjes uit te schelden. Voor een aantal mensen is John Williams het ultieme bewijs van culturele vervreemding. Een bounty die gauw moet worden teruggeroepen tot de zwarte orde. Fransjo, in essentie lees ik je betoog als een aanklacht daartegen. En ik kan het niet met je oneens zijn, maar eerst dit. Ik bewonder je moed om dit onderwerp in een betoog te vangen. Het is tegelijkertijd veel besproken en toch taboe, dus een mijnenveld. Het is een onderwerp dat je eerder voelt, wat niet echt mag in wetenschap, dat weet je, en je probeert het hier te grijpen. En dat is prijzenswaardig, te meer omdat je ook nog eens een alternatief presenteert waarover we tenminste kunnen praten. Je hebt dus geprobeerd dit onderwerp te grijpen, het concreet te maken. Maar dat is in mijn ogen nog niet echt gelukt.
De leidende vraag uit je betoog is: hoe kunnen we antropologisch onderzoek doen zonder uit te gaan van racistische termen als nikkers, coolies en makambas, ofwel die mooiere termen als Kriolen, Hindustanen, blanken. En jij zegt dat is heel simpel. Door deze termen te ontdoen van hun essentie en aldus fris te kijken naar bijvoorbeeld de leerlingen en hun docent op het Augustinus College te Aruba met hun les over de Eerste Wereldoorlog. Maar omdat je wil kijken waar jouw oplossing toe leidt, ga je eerst te raden bij lookalike-denkers van Fanon en Hoetink. Er woedt daar volgens jou de volgende discussie over minderwaardigheidscomplexen van gekoloniseerden, ofwel over de culturele vervreemding van de gekoloniseerden als gevolg van het opkijken naar de witte cultuur. De hoofddebaters in dit discours zijn volgens jou de lookalike dus van Fanon enerzijds en de lookalikes van Hoetink anderzijds. Wie zijn de Fanons volgens jou? Kenmerken, voornamelijk een donkere huidskleur. Ze wonen in Nederland, waar ze in maatschappelijk opzicht redelijk tot succesvol zijn geslaagd. In hun visie komt vervreemding door bewuste manipulatie van de kolonisator Nederland, die een schurk is en blijft. Het is een land dat wordt bewoond door vooral racisten die Antillianen, Arubanen en Surinamers stevast allochtonen blijven noemen. Dus redeneren de Fanonianen, noem maar even zo, geschiedenisleraar daar te Aruba, zorg dat die leerlingen die aan je lippen hangen dat inzien. Dat ze begrijpen dat ze in wezen Kriols, Javaans, Hindoestaans of Indiaans zijn en blijven. En de oplossing van deze Fanonianen is: bekeer je tot zwart, bruin of rood bewustzijn, werk aan je economische empowerment, desnoods via geweld. Aan de andere kant van de discussie zie jij de Hoetinks. En wie zijn zij volgens jou? Zij hebben voornamelijk een witte huidskleur. Ze zijn een held voor witte wetenschappers. Hoetink is een held voor witte wetenschappers. In hun visie is het feit dat Arubanen en Antillianen het Nederlanderschap omarmen ziekelijk. Ze hebben een somatisch normbeeld verinnerlijkt. Kortom, een verstoorde ontwikkeling van hen die graag blank hadden willen zijn en dus een minderwaardigheidscomplex hebben ontwikkeld. Ze wanen zich wit en elitair en ontlenen hun autoriteit daaraan. En een oplossing zien ze niet, de Hoetings, want deze ziekte is niet gemakkelijk uit te bannen tenzij je de witten en de witte norm verbandt uit de samenleving. Maar ja, beseffen zij pessimistisch, dan gaan mulatten of mestiezen die bevoorrechte plek weer innemen. Jij ziet niet veel heil in de visies van de lookalikes van Fanon of Hoetink, dus formuleer je een alternatief, Francio, en dat is zonder de racistische assumpties te kijken naar het voorval Augustinus College. En dan zie je eigenlijk niets dat verwijst naar een minderwaardigheidscomplex of pathologisch gedrag, maar vooral leergierige studenten die hangen aan de lippen van een deskundige docent met wie ze het leuk hebben. Dus je roept ons op om adieu te zeggen tegen die termen coolies, nikkers en makambas en pleit ervoor te kijken naar hoe iemand in het geheel staat in het leven met een open mind voor de veranderlijkheid en vernieuwing waarmee zij zichzelf definiëren als zwart, wit, gemengd of juist niet. Even wat drinken. En dan laat je zien hoe jij dat zelf doet in je onderzoek naar sociale uitsluiting in Nederland, de Nederlandse Antillen en Aruba. Je presenteert daarbij prikkelende portretten van de culturele identiteiten van het Surinaams en Antilliaans kappersduo uit Rotterdam, Romano en Angelo. Oké, Francio, ik voel het, maar ik ben niet helemaal overtuigd van je wetenschappelijke analyse. Je verwijst naar een gaande wetenschappelijke discussie tussen Fanon en Hoetink lookalikes, maar je laat heel erg in het midden wie die lookalikes zijn. Wie zijn eigenlijk deze critici? Waar kunnen we hun stellingnamen teruglezen? Bovendien, je typering van de Hoetinks kan ik niet plaatsen. Witte wetenschappers die zwarte bestempelen als ziek, omdat die het somatisch normbeeld hebben verinnerlijkt en somber zijn over het ultieme medicijn, namelijk uitbannen van de witte cultuur. Het kan zijn dat de terminologie die je wil uitbannen jou hier zelf de das omdoet, wanneer je willekeurig rept over zwarten, dan weer Kriolen, blanken, dan weer witten, bruinen, wie zijn de bruinen, staan zij weer los van de zwarten? Oké. En dan nog verdere vragen over die discussie, Francio.
Wie zijn de grootste voormannen in deze lookalikes-discussie? En sinds wanneer vindt die discussie plaats? Is het niet eerder een discussie tussen zwarte en witte intellectuelen of tussen zwarte en witte activisten? Zoals gezegd, je laat veel in het midden. Ook heb je nog niet duidelijk gesteld waarom de termen Kriolen, Hindustanen, blanken geweerd moeten worden uit het antropologisch onderzoek. Nou, je zegt het wel, opdat we met een open mind kijken naar de veranderingen en vernieuwingen in de culturele identiteit van Hindustanen, Kriolen en wat dies meer zij. Maar waarom is handhaving van die terminologie een probleem voor het wetenschapsbedrijf? Moeten we daardoor nooit meer onderzoek doen naar bijvoorbeeld de schoolprestaties van Surinaams-Hindustaanse nieuwkomers? Of naar de oorzaken van criminaliteit onder Antilliaanse jongeren? Als je daarin niet zo ver wil gaan, hoe moet dan in jouw benadering de onderzoeksgroep worden gedefinieerd als je de termen uitbandt of de-essentialiseert? Je kondigde in het begin van je betoog aan te laten zien hoe jij dat zelf doet in je onderzoek naar sociale uitsluiting in Nederland, Nederlandse Antillen en Aruba. Maar los van je open-minded observaties van dat college in Aruba en je analyses van het kappersduo uit Rotterdam enzovoort, zie ik toch niet goed tot welke algemene bevindingen het leidt in jouw onderzoek naar die sociale uitsluiting en aldus voor de Caribistiek, antropologie in het algemeen. Bovendien, deze manier van kijken is volgens mij niet zo erg nieuw. In het onderzoek naar identiteiten zijn concepten als double identity, multiple identity, schizofrene identiteit zelfs, concepten, vooral bij studies naar nieuwkomers, al enige jaren in zwang. In hoeverre geef jij je rekenschap van die studies of concepten? Maar misschien moet ik dit alles zien als een voorzet. Zo ja, dan moet ik eerlijk zeggen dat ik het wel fris vind. John Williams mag voor mij de ultieme blakka bakra zijn. Mensen die zich hebben bekeerd tot alias Tula of alias Kwaku mogen voor mij ook de ultieme neger zijn. En dat mensen migreren en gewoonten, waarden en normen overnemen uit een andere cultuur omdat dat voor hen beter werkt, is zo oud als de mensheid zelf en is voor alle tijden. Nederlanders die zijn verhuisd naar Afrika, Azië of het Caribisch gebied en er al generaties wonen, krijgen van hun eigen mensen, voor zover ik weet, geen soortgelijke stigma's over zich heen. De vraag is waarom zwarten, wij zwarten, dat wel steeds doen. En jouw betoog zet ons hierover aan het denken. Dankjewel, Francio. Ja, het idee is dat ik eigenlijk hierop zou moeten reageren. En dan eigenlijk aan de zaal overlaten. Dus ik wil 2 of 3 kleine dingen zeggen. Eén daarvan is dat ik denk dat als je racisme serieus neemt, dan doe je onderzoek naar racisme. En dan neem je de literatuur van racisme serieus en dan kijken van hoe zijn de processen van uitsluiting aan de gang. Ik denk dat je dat niet doet door continu eigenlijk in termen van Creolen, Hindustanen, Antilliaanse jongeren en dergelijke, door op die manier te schrijven. Ik denk dat als je bijvoorbeeld een problematiek hebt in een wijk in Helmond, dan doe je geen onderzoek naar statistieken over Antilliaanse jongeren, maar je zegt van nou, in dat wijk Brouwhuis, toevallig ken ik Helmond goed, in dat wijk Brouwhuis heb je jongeren van Antilliaanse komaf, van dat bepaalde wijk op de Curaçao, van dat bepaalde leeftijd, in dat sociale klasse, et cetera, et cetera, et cetera. Het moment dat je dat allemaal, et cetera, en specifiek bent, dan heb je eigenlijk die terminologie, dat wordt één van de factoren, maar niet zo als zodanig de belangrijkste factor. En veel van dat onderzoek dat heeft over Marokkaanse stemgedrag of Antilliaanse criminaliteit, is eigenlijk onderzoek dat niet heel specifiek en goed kijkt naar wat er precies aan de hand is als zodanig. Dus daarom zou ik zeggen, nou,
ja, inderdaad, ik zeg uitbannen van dat soort onderzoek en goed onderzoek doen dat heel specifiek kijkt naar je doelgroep als je werkelijk iets wil doen ermee. En dat is dat soort beleidsachtige onderzoek. Ik denk dat er sowieso ook een verschil moet zijn tussen beleidsachtige onderzoek op een bepaalde manier en wetenschappelijk onderzoek. Wat ik wilde zeggen is dat ik denk dat hoewel er ontzettend veel literatuur is over multiple identities, et cetera, is de vraag in hoeverre dat hegemonisch, dominant is binnen de Nederlandse Carabistiek. En ik zou denken dat het niet zo hegemonisch, dominant is, omdat veel van onze Nederlandse Carabistiek nog de gedachte heeft van een vorm van realisme. Ik beschrijf het alleen maar. En men gaat niet conceptueel wat dieper aan de slag. Daarom begon ik het eigenlijk met een quote van Raymond Williams, of Bernard Williams. En ik wil het even benoemen, want ik denk dat als je die quote hoort, dan snap je eigenlijk wat wetenschap, of wat dat soort wetenschap waar ik voor sta, over gaat. Hij schrijft, while truthfulness has to be grounded in and revealed in one's dealings with everyday truths, alledaagse, it must go beyond truth as displayed in everyday truths. That itself is a truth, and academic authority will not survive if it does not acknowledge it. En daarmee bedoelt hij, het moment dat wij eigenlijk praten in termen dat het alledaagse is, dan is de vraag in hoeverre kun je nou eigenlijk praten over concepten. In hoeverre ben je eigenlijk bezig met het vervuilen van je academische concepten met alledaagse identificaties en concepten die binnenkomen door beleid, door politici, door dat hele populistische. En ik denk dat heel veel van de Nederlandse Carabistiek nog steeds vandaag de dag, en je vraagt me wie zijn die mensen, is graag namen noemen, ik heb het over een bepaalde structuur van denken. En ik denk dat als ik heel goed kijk naar de antropologie, en ik zie de antropologie dat is geschreven van Clifford en dergelijke, dan zie ik dat binnen de antropologie er ontzettend veel literatuur is geweest waarin we gingen kijken naar onze voorouders en kijken naar onze concepten en dachten, moeten we die concepten nog steeds gebruiken? Binnen de Nederlandse Carabistiek moeten wij dat nog steeds doen. Dat hebben we nog steeds niet gedaan. We hanteren die concepten dat we hebben gekregen en daarom heb je de paradigma van de plurale samenleving, die blijft maar bestaan en dan vraagt men, wanneer komt er iets nieuws? Er komt niks nieuws omdat wij niet kritisch genoeg zijn om daarnaar te kijken. En de scheidingslijn tussen intellectueel en wetenschapper is een heel poreuze scheidingslijn. Ik zelf ben deel van dat poreuze scheidingslijn, want ik schrijf wetenschappelijke artikelen, maar ik schrijf ook populaire artikelen. En ik denk binnen dat Camus, Sartreaanse wetenschap, vind ik dat er een hoe heet het nou weer? Dat het best poreus mag zijn als zodanig. En ik denk dat de mensen die hier binnen zijn, die zullen wel zeker weten dat er genoeg keren is geweest, binnen heel veel debatten, waarin je datzelfde hoort. Waarom heb je zwarte wetenschappers nodig? Niet omdat ze objectief iets nieuws kunnen brengen, maar omdat er een emotionele iets is dat witte wetenschappers niet kunnen hebben. Nou, op het moment dat je zo'n soort denkwijze hebt, dan ben je bezig met raciaal discours. En ik denk dat dat allemaal gezegd moet worden, en omgekeerd ook. Ja. Dankjewel Francio, dankjewel Asfa. De verleiding is groot voor mijzelf om hier ook nog even op te reageren, maar dat zal ik u besparen. Het woord is aan u. Wij hebben 2 microfoons daar. Die moeten, in elk geval voor de eerste die daar gebruik van maken, even worden aangezet. Ze staan aan. Fantastisch, fantastisch. Degene die iets willen vragen of zeggen, misschien mag ik vragen of iedereen zich eerst even heel kort wil introduceren. Dat mag met een naam of een beroep of wat dan ook. En ik wilde ook vragen of een ieder het een klein beetje beknopt kan houden. Dat zijn de enige verzoeken die ik aan u heb. Goed, wie mag ik als eerste, niet allemaal tegelijk, mevrouw daar. Zou u naar de microfoon willen lopen of kunt u zoveel volume produceren? Dit... Gaat uw gang. Ik heb zelf geen vraag. Else Schaap ben ik. Ik heb ooit Carabistiek college gevolgd met mijn vrienden. Ik zou graag eigenlijk eerst een reactie van Aspa willen, want jij hebt een aantal dingen opgemerkt en daar heeft hij op gereageerd.
Ik wil in ieder geval even één reactie op zijn voorbeeld over het onderzoek naar bijvoorbeeld Antillianen die voldoen aan bepaalde kenmerken in Helmond. Jij zegt heel vaak wordt onderzoek niet zo specifiek gedaan. Ik betwijfel dat. Ik denk wel dat de conclusies van dat soort onderzoek populair in de media terechtkomen, waardoor je inderdaad meer hoort van de Antillianen hebben dus, of de Hindustanen hebben zo. Even kijken. En bovendien denk ik dat jouw voorstel van nieuw soort onderzoek weer tot nieuwe uitsluiting leidt. Dan moet je uitleggen. Dan moet je uitleggen allemaal. Ja. Omdat het op zich toch ook weer uitsluitend is. Omdat je een groep typeert aan de hand van een aantal kenmerken die uniek zijn voor hun. En uniek zijn voor hun gedrag. Waardoor je al zegt dat zij zo zijn en zo handelen omdat dat en dat. En dan heb je het toch weer over het probleem wat jij niet zou willen hebben. Als het leek alsof ik dat zei, dan was dat niet mijn bedoeling. Ik zei alleen maar dat je heel specifiek aan de slag moet gaan. En ik denk dat we niet genoeg specifiek aan de slag gaan met veel van dat soort onderzoek. Ja. En ik denk niet dat het tot nieuwe vormen van uitsluiting leidt. Ik denk dat als je iets wil doen en je bent een beleidsonderzoeker, of je wil in ieder geval het beleid, of je wil bijdragen tot het beleid, dan moet je heel specifiek zijn om een specifieke aanpak te kunnen bewerkstelligen. Ik denk niet dat het leidt tot uitsluiting, het is gewoon dat je kijkt eigenlijk, hoe zit het nou? Als het zo is dat die jongeren een bepaalde opleidingsniveau hebben, dan moet je iets doen met de opleiding. Om dat te verbreden, bijvoorbeeld. Dan wordt de politiek iets doen, toch? Dan moet, omdat je als wetenschapper ja, als wetenschapper iets simuleert, heel specifiek, en het is gebaseerd op beleid, nou, dan doe je iets. Ik denk niet dat het leidt tot een nieuwe vorm van uitsluiting, maar het is gewoon een soort van onderzoek. Ja, nou, ik ben niet overtuigd van misschien. Misschien de volgende vraagsteller. Ja, Cianciuni. Aan mij tot op zekere hoogte voorstellen dat misschien het woord creool in de huidige tijd wat controversieel is geworden, omdat die categorie heel breed is, van licht, blank tot alle soorten vormen. Maar het woord Hindustan of Hindustan, dat is gedefinieerd als de afstammelingen van de voormalige contractarbeiders. Er is misschien enige vermenging geweest, maar daarnaast, en dat wat ik dan niet begrijp, is als je kijkt naar de actuele ontwikkelingen, ik vind dat dus wetenschappelijk eigenlijk van laag niveau, als je juist kijkt naar de huidige ontwikkelingen en de toekomstige ontwikkelingen, dan zie je dat juist het woord Hindustan, of eigenlijk is Hindustan het woord in Suriname, maar India of India's afkomst of Indian, juist een veel grotere betekenis krijgt door de Indiase diaspora, de prominentie van India, door de ICT, waardoor mensen zich veel meer dan voorheen, 100 jaar geleden in Suriname had je maar vaker beelden van India, zich veel meer kunnen identificeren met de groep. Dus als je praat over etniciteit en onveranderlijkheid, dan is juist etniciteit heel dynamisch en juist veranderlijk. En de verandering is juist dat men juist sterk ook in Suriname, India. Want dat vind ik persoonlijk zelf niet eens zo goed. Maar, dus ik begrijp niet hoe jij tot deze notie komt. En tot slot nog een laatste opmerking. De identificatie, want dat is de grote vergissing geweest ook in Suriname. De identificatie van Hindustanen met de eigen groep is gebaseerd op een eeuwenoude, wat we in het Frans noemen, een longue durée. Een eeuwenoude beschaving van 2.000-3.000 jaar. Het hoeft niet altijd zo te zijn dat het voor de mensen altijd bewijsbaar is, maar het heeft een betekenis. Dus een Hindustan kan bijvoorbeeld bij een emotioneel moment refereren aan Rama en zit uit 2000 jaar geleden. Dus in hun eigen leven is dat een heel belangrijke betekenisgeving. Dus ik begrijp ook niet als antropoloog hoe je zulke beweringen kunt doen. Oké, de vraag is duidelijk, denk ik. Dank u wel, meneer Tjoeni. Fransjo. Ik zie iemand, ik zal zo reageren, ik zie iemand daar volgens mij. Ja, ik zal zo reageren. Ja. Wie van eerst het antwoord of toch eerst... Dan neem ik ze bij. Ga je gang, ja. Ietsje harder, denk ik. Ja, dat... En ik wilde eigenlijk 2 opmerkingen maken. De eerste is in relatie op Cianciuni. Heb ik gekeken naar een documentaire en die ging over de
gedifferentieerde identiteitsvorming van Hindoestanen in de verschillende landen in het Caribisch gebied. En daaruit was naar voren gekomen dat er juist een heel groot verschil in identificatieproces ontstaan is als gevolg van een verschil in koloniale politiek. En het ging dan met name tussen in de vergelijking tussen Suriname, Guyana en Martinique. En Martinique-Guadeloupe. En in die twee laatste eilanden was heel duidelijk het geval dat van een sterk India's zelfbesef geen sprake meer was vanwege de assimilatiepolitiek. Dus dat geeft aan dat de context van de koloniale politiek, dus de gevoerde koloniale politiek, van groot belang is voor de manier waarop identiteitsvorming vorm krijgt. Dus dat is denk ik voor mij wel een heel belangrijk iets, dat identiteitsvorming is niet iets wat autonoom ontstaat, maar er zit altijd de staat speelt daar altijd een heel belangrijke rol bij. En natuurlijk al die andere actoren ook. Dus dat hele idee dat het iets is wat van binnenuit komt, dat kan ik in ieder geval het niet mee eens zijn. Het tweede punt wat ik wilde maken, dat heeft betrekking op het onderzoek waar eigenlijk al aan verwezen werd, onderzoek naar Antilliaanse criminaliteit. En ik werd niet zo lang geleden werd ik gevraagd om een rapport te beoordelen. En het ging inderdaad over dat was een psychiatrische analyse van de problematiek onder Antilliaanse jongeren. En toen keek ik dus een beetje het rapport naar en ik zag daar dus de vragenlijst. En een van de vragen was, in hoeverre voel je je betrokken bij de Nederlandse cultuur? En ik vond dat volgens mij is dat een heel goed voorbeeld van de normatieve geladenheid van het onderzoek. Dus er wordt al bij voorbaat van uitgegaan dat de Antilliaanse jongeren die geïnterviewd werd, geen onderdeel is van die Nederlandse cultuur. En die vragenlijst, dat stond niet op zichzelf, die vraag, maar de hele vragenlijst werd gekenmerkt door dat soort normatieve aannames. Dus ik denk dat Frans wel een degelijk punt heeft, dat hij zegt van je moet kijken naar de impliciete veronderstellingen die in heel veel onderzoek zitten en die ook de vragen sturen en dus ook het onderzoek sturen. Dus ik denk dat wil ik even aanvullen op de discussie. Wie wil erop reageren? Wil jij nog reageren, Frans? Nou, ik vraag me af, Bruno, dat onderzoek waar je het over hebt, wat Fransio zijn oplossing is, zeg adieu tegen de termen dan Antilliaans hierin. Hoe zou, nou ja, je zegt wel tegen dat soort termen, toch? Nee, maar wel tegen dat soort termen. Zeg adieu tegen dat soort termen. Nee, dat heb ik niet gezegd. Nee, ik heb het niet over Antilliaans. Nee, dat weet ik, maar wat net zo goed terug kunnen zijn. Als ik het heb over dan is het een belang, net zoals ik die Oké, in dit geval zijn het dan adieu aan de nikkers in dit geval. In het voorbeeld van de Antillianen, van het voorbeeld van Bruno. Dat zou het zijn. Als je ervan uitgaat dat de Antillianen nikkers zijn. Nee, dat interesseer ik niet. Nee, nou ja. Kan het ja, dus dat interesseer ik niet. Een van de dingen, heel korte reactie, een van de dingen, voordat ik richting Caribische studies ging, zat ik in Nijmegen en een van die dingen is dat ik eigenlijk een beetje voorbereid werd om onderzoek te doen in India. Ik ben in India geweest. Dus daarom als ik vaker mensen hoor praten over een algemeen Indiaansheid, denk ik dat die personen niet in India zijn geweest. Omdat als je in één plek in India bent geweest, dan merk je dat dat een subcontinent is met een enorme hoeveelheid verschillen. En dat we tegenwoordig, als we het hebben over dat diaspora, heel erg goed moeten kijken naar de Hindoe BJP, fascistische partij, die op dit moment een bepaalde vorm van Indiaansheid zit te exporteren. Een goede vriend van mij, Anton Alahar, op de universiteit in Toronto, heeft het vaker over dat in plekken zoals Trinidad men vroeger geen onderscheid maakte tussen iemand die nou een moslimgeloof had of verschillende soorten Hindoes, maar met de nieuwe binnenkomst van de BJP en de hele grote Indiase diaspora, opeens zie je die onderscheid wel ontstaan. En in India heeft het genoeg
kwaad veroorzaakt. Dus ik denk dat kwesties over zo'n algemene ramen, daar moeten we ontzettend voorzichtig mee zijn. En in mijn optiek van dingen. Dit komt denk ik niet helemaal over. Misschien even naar de microfoon. Ik snap als dat probleem met het, wat doe je dan als je die categorieën niet gebruikt, maar ik denk dat wat Fransje ook wil zeggen is dat ras en etniciteit wordt zo dominant dat je de rest niet meer ziet. En dat zeg maar die verschillende soorten verschil, die zijn zo contextgebonden, dat als we het hebben over Antillianen in Rotterdam, dat we alleen zien Antillianen, we zien niet gender of opleiding of al die verschillende dingen. Dus ik weet niet of dat jouw punt is. En misschien ook het onderzoek wat ik zelf doe. Dat gaat over concepten van ras en etniciteit binnen het RIVM. En dan zie je echt dat die soort van alledaagse layman's stereotypes, dat het echt terugkomt binnen het onderzoek. En de categorieën, hoe dat wordt geanalyseerd, wie er bij elkaar wordt gezet. En dat je dan een probleem wordt geconstrueerd. Ja. Dus ik weet niet of je daar... Ja. Dit is meer een aanvulling, hè? Begrijp ik. Dankjewel. Ja. Ja, probeert u het maar als het lukt zonder microfoon. En die vraagt over Makamba's. En daar bedoelt u dan de blanken in Curaçao mee, in Nederlandse Antillen mee. Maar er zijn ook, zoals ik ben een blanke en ik ben geboren en gestoten op Curaçao. En daar praat u niet over. Hoi. Toch nog een groep vergeten, Fransjo? Nogmaals. Ik heb het... Je hebt niet uitputtend willen zijn, toch? Ga maar. Er wordt nog even nagedacht. Meneer, gaat u gang. Peter, hier staat ook nog een microfoon. Heel goed. Dan ben jij zo, ja? Ik ben Murphy van der Geld. Ik ben voorzitter van een erfgoedstichting voor Caribische zaken, Nederlandse Cariben in principe. Dus allerlei historische zaken die wij vinden die aan de man gebracht moeten worden, waardoor de Nederlander beter begrijpt hoe zijn geschiedenis in elkaar zit. En er zijn natuurlijk heel veel onderzoeken. Stel dat er een onderzoek wordt gedaan waarbij het lukt om de termen niet te gebruiken. Bijvoorbeeld, er zijn mensen in Helmond die hebben problemen en zo verder beschreven. Dan krijg je wel het probleem dat je niet kunt achterhalen, bijvoorbeeld, dat er een onderwijsprobleem is op Curaçao. En als je een groep wel benoemt, dan kun je gaan zorgen dat op Curaçao het onderwijssysteem verbeterd wordt, omdat jij dat benoemt op die manier. Dus ik denk, het heeft wel enige functie om bepaalde groepen te benoemen. Ik meende eigenlijk ook dat dat gezegd was, maar Fransjo corrigeert mij als dat nodig is. Ik heb gezegd dat je heel specifiek moet zijn. En als je heel specifiek bent, dan kun je eigenlijk met dergelijke dingen omgaan. Je kan bijvoorbeeld zeggen, vanuit de groep schoolverlaters in bijvoorbeeld Helmond, heb je een groep dat zo lang in Nederland zit van dat bepaalde wijk in Curaçao. Dat kun je, maar dan heb je eigenlijk een brede scala van dingen. Wat dat betreft, die andere vraagstelling, ik wilde niet mensen uitsluiten, ik wilde eigenlijk zeggen dat die termen, Makamba, Creole, of wat is het nou, Makamba, Kuli, Nikker, dat die termen uitsluitend werken. Dat we eigenlijk die termen en de gedachte achter die termen, de raciale manier van kijken naar mensen, dat we dat moeten loslaten.
een van de dingen over de Nederlandse cultuur. En daarom haalde ik dat boek van Peter aan. Hij geeft aan eigenlijk dat pas na de ontzuiling is er iets beginnen te ontstaan dat lijkt op een soort van gezamenlijkheid dat we kunnen praten over een Nederlandse cultuur. Maar als we heel serieus dat hele zuilengedachte nemen, dan kunnen we niet praten over een of andere Nederlandse cultuur die heel lang heeft bestaan. Er is nou op dit moment iets gaande, en inderdaad, Kuno heeft gelijk, dat nieuwe ding dat gaande is, daar hebben alle mensen die op dit moment in Nederland zitten een bijdrage aan geleverd. Ja, maar als ik daar een antwoord geef, als ik hier in Nederland vertel dat ik op Curaçao geboren ben en men zoekt een Antilliaan en ik wil opzetten, dan kijkt men eerst van, oh nee, je kunt geen Antilliaan zijn, terwijl ik wel een Antilliaan ben. Daarom zeg ik, dan neem je serieus de idee van racisme en dan neem je serieus onderzoek naar racisme. Ja, mijn naam is Alex van Stiepia. Ik ben Fransjo zeer dankbaar voor deze voordracht en voor deze knuppel in het hoenderhok die hij al aan het begin beloofde. En die knuppel werkt, want ik ben in verwarring. En mijn verwarring die zit erin dat ik heel erg gecharmeerd ben en enthousiast ben over het verhaal. En tegelijkertijd kruipt mij het gevoel van er zit iets scheef, waardoor ik mij als onderzoeker teruggedrongen voel in een ivoren toren waar ik niet in wil zitten. Ondanks juist het geëngageerd wetenschapper zijn en het bij Romano en zijn collega in de hershop te zitten. Want aan de ene kant gaat het over een oproep aan Caribisten om de Caribistiek uit het etnisch denken, het raciaal denken te halen. Aan de andere kant hebben we het over de praxis van alle dag, vooral ook in Nederland, als ik jouw verhaal, nee, ook op Aruba. Maar ik moet als wetenschapper een situatie gaan beschrijven zonder raciale termen te gebruiken. Oké, dat kan ik proberen, maar de praxis is anders. De praktijk van alle dag is anders. De praktijk van de alle dag is ook dat ik mijn ivoren toren heb proberen te verlaten door deel te zijn ook van een politiek verhaal. Ik ben als wetenschapper ook deel van een politiek discours. En in dat politieke discours, of ik het nou wil of niet, worden die termen wel gebruikt. En wordt van mij ook gevraagd om daar stelling in te nemen. En daarvoor zie ik nog steeds geen plaats in jouw analyse. In die zin ben ik het met Asfa eens dat het nog maar een begin is en dat ik nog geen plek zie. Want hoe verder? Een plek voor je eigen? Ik mis een beetje... sorry? Nee, ga maar door. Ik mis nog een beetje de hele politieke dimensie van het verhaal. Nou, ga je gang. De kwestie van die woordvoeren en de praxis van alle dag. 2 of 3 dagen geleden had je in Rotterdam de Annual Black History Month lezing. En ik heb 1 à 2 mensen hier gezien die er waren. En op dat moment ging het over succes en dergelijke. En binnen dat praxis wordt dat gebruikt. En ik denk dat wij als wetenschappers, Alex, jij zit er helemaal in dat debat. Op dat moment verwees ik naar een artikel van James Baldwin, Princes and Vassals. En toen zei ik van nou, het lijkt mij dat in plaats van te praten over wij zwarte mensen, dat men moet inzien dat de groep die praat, is een groep die eigenlijk de princes zijn. Die het op dat moment heel goed hebben, maar die praten over hoe slecht we het hebben. En het moment dat je dat doet, zei ik tegen ze, dan kun je zien dat je het niet hebt over een groep. Je hebt het over een klasse. Jij behoort tot een klasse, er zijn andere klasses en de kwestie is hoe ga je nou om met de sociale klasses die dreigen achter te blijven. En dan maak je links met anderen
in die bepaalde sociale categorie dat in Nederland dreigt achter te blijven. Op dat moment denk ik, in dat gesprek kun je loskomen van die etnische klassificaties. Dus ik denk zeer zeker dat we in een debat moeten, maar we moeten leren eigenlijk als wetenschappers ook tegenargumenten te gebruiken. En dan neem ik die mensen serieus dat er een onderklasse is, maar ik zeg die onderklasse is niet per se mensen met een donkere huidskleur, het zijn ook mensen met een witte huidskleur. En je moet kijken naar hoe gaan we nou, als je geëngageerd bent als een Prince of een Basil, om iets te doen aan dat problematiek. Is dat een... ja, of wil de heer Van Stiepia nog reageren hierop? Of, ik zie hem wat aarzelend naar de microfoon wandelen. Mag ik nog even? Nog heel even, ja. Nou ja, kijk, waar ik bijvoorbeeld door gefrappeerd werd, was dat je in je verhaal over Romano, de pure Rotterdammer, die tegelijkertijd, jij citeert hem op een gegeven moment en zegt, ik zeg nu uit mijn hoofd van, we kunnen alles bereiken als je maar je best doet, handen uit de mouwen, maar wij zijn soms een beetje, ik weet niet wat het is, laks. Dan refereert hij aan twee werelden, of twee wij de Rotterdammer en wij, ik veronderstel, de Creool. En wat dat betreft heb je heel erg gelijk als je zegt van, we moeten cultuur als dynamisch zien en dat doet me heel erg denken aan Lee Drummond's Creole Continuum dynamiek. Daar zit Romano denk ik ook heel erg in. Maar wat doe jij daar nou mee als wetenschappelijk analyticus? Want je moet die twee wijs benoemen. Precies. Nou, kan ik heel kort weten? Ja. Nou, wat ik doe is ik zeg van, en dan blijf ik hem volgen. Want op bepaalde momenten zegt hij, en dan is hij niet quote-unquote deel van dat wijgroep, heeft hij het over een bepaalde groep en hij zegt, jullie moeten veel harder werken. Jullie uit Suriname. Dan opeens is hij niet uit Suriname. Dus hij beweegt continu. En ik denk dat als je iemand blijft volgen, dan zie je dat die persoon inderdaad posities continu inneemt. En ik denk dat we identiteit moeten zien als een positie dat mensen innemen om te kunnen praten. Niet als een essentie, maar in principe dat hij op dat moment, om te kunnen praten, Creool wordt. Niet dat hij Creool is. En dat hij ook Nederlander is. Nee, in de interacties wordt hij iets. En dat is een heel andere manier van kijken. Creole Continuum, alleen aan de polen van het continuum staat altijd Afrika, Europa, Global, India. Een van de termen die we eigenlijk moeten vermijden. Oké. Mag ik ook reageren? Ik ben toch wel erg geschokt door Alex' verwarring. Als je denkt als wetenschapper dat je je ivoren toren moet verlaten, natuurlijk moet je die verlaten, moet je er nooit in zitten. Maar als je dan termen gaat adopteren waarvan je weet dat die verwarring creëren, dan ben je als wetenschapper wel heel erg verkeerd bezig. Bovendien moet je als wetenschapper ook heel erg bewust zijn van het feit dat termen door de wetenschap zelf bekrachtigd zijn, zelf gelegitimeerd zijn. Dus ik wil heel erg Frans een oproep ondersteunen, dat wetenschap constant zich moet bezinnen op wat voor termen ze losgelaten heeft op de samenleving en wat voor termen ze gelegitimeerd heeft. En dat zijn inderdaad wat de plurale samenleving aangericht heeft met die somatische, somatische modellen en zo. Dat is niet gering natuurlijk. Dus als jij hier voor de toren gaat verlaten en dan zegt, oh natuurlijk heb jij een somatisch model, natuurlijk heb je dit, natuurlijk heb je dat. Als wetenschapper, als je hier voor de toren verlaat, moet je ontzettend kritisch zijn op wat termen die wij ooit gebruikt hebben, aanrichten in de samenleving. Dus ik denk dat het net door de mevrouw Maastricht heel goed werd samengevat. Ras is bij uitstek een term die mensen verengt, die mensen maakt tot alleen maar Antilliaan, alleen maar dit, alleen maar dat. Dus Frans Jozef pleidooi voor, je kan wel zeggen dat een bepaalde groep school verlaten
uit zo'n milieu en die leeftijd. En die komen dan ook nog uit een wijk daar in Curaçao. Nou oké, dat is prachtig. Maar zodra je gaat zeggen, dit zijn Antillianen, pas, boem, dat is het etiket, dan laat je een enorm aantal kenmerken weg. Dus als jij dat als wetenschapper doet, dan word ik heel erg. Nee, dat is juist niet wat ik zeg. Nou, ik vind het wel heel krachtig. Frans Jozef Braidoy ondersteunen dat wetenschappers moeten zeker de ivoren toren verlaten, maar dan moeten ze des te meer kritisch zijn op de termen die daar rondzweven. En die termen niet zomaar gaan adopteren, maar heel kritisch. Dus het pleidooi dat ik ben niet op de hoogte van de Nederlandse Caribische studie, maar dat er in iedere tak die door antropologie in ieder geval benoemd is constant een bezinning op de term nodig. En zeker op een term als ras. Er is enorme bezinning op nodig. Dank u. Nou, ik wil toch nog een paar mensen, als u het goed vindt, de gelegenheid geven. Want ik zie heel veel vingers en... Even kijken, volgens mij was u iets eerder dan... Ja. Ik zal proberen luid te spreken. Dat gaat heel goed volgens mij. Voor u gaat weer aan toe. Ik ben het helemaal eens. Even uw naam voor de mensen die u niet kennen. Ik ben Raymond Labat, ik ben voorzitter van een landelijke organisatie van Antillianen en Arubanen hier in Nederland. Wij vormen de link tussen de gemeente en de gemeenschap naar het Rijk toe. Wat Fransjo zegt, ben ik helemaal mee eens, dat je zeer specifiek moet zijn. Als we kijken bijvoorbeeld naar de oververtegenwoordiging, wat aangehaald wordt door het ministerie van Vrom WWI, door te zeggen van er is een oververtegenwoordiging van Antillianen in de werkloosheid, in vroegtijdig schoolverlaten, met tienermoeders, dat klopt. Die oververtegenwoordiging is er. Maar waar wordt op een gegeven ogenblik, gaat men specifiek erop in, door te zeggen, we gaan een vergelijking maken op basis van de sociale klasse. En, wat Frans u aanhaalt, misschien van een bepaalde wijk. Dan zul je zien dat die oververtegenwoordiging, mocht je het vergelijken met Nederlandse jongeren, uit dezelfde sociale klasse, dat die oververtegenwoordiging echt niet significant veel groter is. Ja? Dus daar ben ik helemaal mee eens. Die mevrouw die uit... Ja, kijk, het begrip Makamba is niet alleen direct een huidskleur. Het gaat ook gepaard met meerdere factoren. Een gedragspatroon van die bepaalde blanken, die ik heb bepaalde vrienden op Curaçao, net als die mevrouw, die daar geboren zijn, een accent hebben en op Curaçao geen Makamba genoemd worden. Dus het gaat gepaard ook weer met een bepaald gedragspatroon. Wij hebben hier aangevochten het begrip Antilliaan. Als u dat programma Opsporing zocht, als je een zwarte zag, dan was het een Antilliaan. Dus waarop wij gereageerd hebben dat niet elke Antilliaan zwart is. En dat niet elke zwarte een Antilliaan is. Dus je moet zeer specifiek zijn als je bepaalde terminologieën gaat gebruiken. Ja? Ik heb op Curaçao gezeten op de middelbare school met Hollandse jongens die geen Makamba genoemd werden, maar Porunchi, omdat hij sproeten had. Hij is geen Makamba meer. Als wij Jasper Schuringa iemand bespringt op 25 december in het vliegtuig vanuit Amsterdam, dan is hij plotseling een stoere Amsterdammer, die jongens op Curaçao geboren. En is na zijn middelbare school naar Nederland gekomen, zoals vele Antillianen dat doen. Maar hij is plotseling een Amsterdammer geworden of een Hollander. Waarop ik gereageerd heb, ik heb geen probleem dat je hem Nederlander noemt, dat zijn we. Maar hij is zeker geen Amsterdammer. Nee. En hij is zeker geen Hollander. Zo oud wonen er nog steeds van. Ja. Dus daar wil ik even toevoegen. Ik heb niet specifiek een vraag. Dat is helder. Ja. Dank u wel. Even kijken. Ja, tuurlijk. Gaat u gewoon. Even uw naam alsjeblieft. Ik ben uitspraak. En ik wil mijn excuus aanbieden, want ik ben geen onderzoeker, geen wetenschapper, en zeker niet wat deze disciplines betreft. Een antropoloog, wil u zeggen. Wil ik een opmerking maken. Kijk, ik kom uit Suriname. En in Suriname, toen wij allemaal werden, waren we allemaal Surinamers. We kenden geen Creolen, we kenden geen Bosniërs, we kenden geen Chinezen. Surinamers. Dus bij de volkstelling werd niet meer gevraagd
naar etnische afkomst. Met het gevolg dat heel wat waardevolle informatie die we zouden krijgen naar bijvoorbeeld de gezondheidstoestand van mensen niet meer kregen. Ik heb een onderzoek geleid in 1981, 85. En dan ging het naar de voedingstoestand van kinderen tot en met 4 jaar. Dat lijkt gemakkelijker, maar je moest er onderscheid maken naar etnische afkomst, waar die kinderen vandaan komen, of ze in district wonen, of ze bosneger waren, of ze Hindustan. Dus het kan wel waar zijn dat je bepaalde vooroordelen meeneemt in de aanwijzing van mensen, maar als je politiek bedrijft, als je beleid wilt voeren, moet je die mensen bij elkaar nemen. Dus het is heel erg al praktisch om te gaan kijken naar de individuele mensen. Dat is veel te duur en bovendien, je komt er nergens mee. Dus ik wil zeggen, als we die termen willen vermijden van etnische afkomst of eventueel differentiatie van bepaalde groepen, dan is het wel goed in een bepaalde context, maar als je praktische politiek wil bedrijven, ga je dat niet te doen. En ik wil hierbij zeggen, een ander voorbeeld, we hebben laatstelijk weer een voorstelling uitgevoerd en dan hebben we bijvoorbeeld die term Creolen. Vroeger was Creool in Suriname, wat meneer Tjuni zei zo net, van lichtkleurig tot pikzwart. Bij de laatste voorstelling hebben wij de mensen de optie gelaten wat we weer zijn. Waar voel je je toe aangetrokken? Dus waar hoor je bij? En dan was het, ik ben Hindustan en dan komt er een groep gemengden. En die groep gemengden is heel erg groot, groter dan de Creolen. En dan ging je niet eens weten waar je hebt geboren. Dus ik wil gewoon zeggen, praktisch blijven en de wetenschap is natuurlijk goed om de wetenschap te bedrijven, maar hebben we toch ook een praktische nut hebben als je bepaalde manier van onderzoek wil invoeren. Mag ik even een aanvullende opmerking aanvoeren? Ja, eigenlijk, dit is een beetje wat ik probeerde uit te leggen. Dus op een gegeven moment heb je dan de manier van onderzoek zoals Frans je dat voorstelt, het de-essentialiseren van die termen, maar op een gegeven moment moet je toch beleid gaan uitvoeren en dan heb je die groep voor je op wie je dat beleid wil uitvoeren. En dan zie je toch in die groep, oh, het zijn meer Hindustanen, het zijn meer Antillianen. Dan kom je er toch niet aan om ergens die term te benoemen. Dus hoe zou dat dan, hebben we die over beleid of politiek, hoe zou dan die groep daarmee om moeten gaan? Want de wetenschap heeft het al gedecentraliseerd, nu moet het beleid worden gevoerd. Eigenlijk komt het een beetje neer op de vraag van meneer Vragen. Hoe zou dan die groep daar nog mee om moeten gaan? In jouw model? Mensen die nog. Ik laat de mensen. Jij wacht nog even, jij past nog even. Misschien nog even in plaats van een toelichting of een aanvulling, nog even echt een concrete vraag, als dat mogelijk is. Zou dat lukken? Ik ben Evelyn. Ik ben student antropologie. En mijn juffrouw zit daar, maar goed. Maar wat ik wilde weten, ja, het heeft er eigenlijk ook alweer mee te maken. Het gaat dan nu over de politiek en het beleid. En ik vroeg me af, hoe ga je dat dan communiceren in de media? Want heel vaak wordt daar dan wel gepraat in termen van Antillianen, Marokkanen, dat soort termen. Dus hoe ga je dat dan, want je hebt dan geen tijd om heel specifiek en uitgebreid alles te duiden. Dus hoe ga je dat dan aanpakken? Dat is goed voor mij. Nou, hoe communiceren we dit richting de media? Ja, ik kan alleen maar praten over hoe ik communiceer. En als ik communiceer met de media, dan zorg ik ervoor dat ik zoveel mogelijk niet bezig ben met het reificeren van raciale termen. Dus dat doe ik nooit. In alles wat ik doe en communiceer richting de media. We hadden een project in Helmond en ik heb het niet genoemd Antilliaans, Helmonders. Klaar. Als zodanig. In de kwesties van de, wat was het nou, Haiti, heb ik ook gezegd van nou, radioprogramma's en dergelijke, dat een van de visies van het voedselcontinuum gaat niet over zwart of wit, maar het gaat over een bepaalde concept van de mens dat je vindt bij Obalhaya of Malou. En dat is de mens met eigenlijk heel veel, hoe heet het nou weer, puistjes op zijn lichaam. En het gaat over een
kwetsbaarheid. Dus van daaruit moet je eigenlijk de Haitianen niet gaan zien als zwart of wit, maar je moet eigenlijk gaan nadenken over wat voor soort visie van de mens hier symbool daar staan en wil je nou eigenlijk iets doen voor de Haitiaanse earthquake. Ik heb gemerkt dat in dat hele strijd omwille van de Haitiaanse aardbeving, dat er sommige mensen begonnen met een strijd over zijn nou de koloniale mogelijkheden niet schuldig of wel schuldig voor wat er in Haiti is gebeurd. Ik denk dat het belangrijk is om dat te zeggen, maar daarnaast heb ik ook gezegd, wij moeten ook kijken en ons afvragen in hoeverre iedereen, dus niet alleen maar de rijkere deel van de koninkrijk aan deze kant, maar ook de wat minder rijkere deel aan de andere kant zijn omgegaan met arme Haitianen. Ik denk dat als we continu dat doen, dan breken we uit de kwestie van de wij en zij. En ik ben niet zo voor het wij en zij. Maar misschien toch een voor de hand liggende vraag. Misschien mag ik ook een keer een vraag stellen. Hoe kwam dit over in de media? Heb je het gevoel dat dat zeg maar opgepikt werd op de manier zoals jij dat voor ogen had? Nou, het is misschien geen grote dagblad. De Reformatorisch Dagblad heeft het meegenomen. Dus onder de het begin is er. Getinte en onder een aantal websites die hebben het overgenomen. Ja, een aantal van die zoekmachines van ANP, noem het maar op. Oké. Ja, en dan wat praktische. Goed, oké. Ik ben student hier aan de universiteit en ik schrijf onder andere bij Peter Nieuw een masterscriptie over de beeldvorming bij Surinaamse voetballers. En ja, ik ga toch even door op het raciaal benoemen, zeg maar, waar ja, voor mij, omdat, nou goed, ik doe onderzoek naar beeldvorming en die voetballers hebben zelf ook een identiteit. En in het geval van Gullit zou het prima kunnen om ja, dat soort benamingen te ontwijken in het onderzoek. Maar als je naar een Paul Garde kijkt, die zijn eigen biografie deze neger buiten van niemand noemt, en zelf heel duidelijk is over zijn huidskleur en een hele uitgesproken mening over heeft, is het denk ik in een onderzoek, ik zou mijn onderzoek niet kunnen schrijven zonder dat soort termen te gebruiken, zeg maar. En ik vraag me af, ja, hoe ziet u dat voor zich om ja, daar omheen te schrijven, laat ik dan zo zeggen. Maar misschien is Bogarde wel een Fanoniaan. Hebben we toch iemand nog kunnen benoemen vanavond? Of spreek ik nu voor mijn beurt, Fransja? Ik denk, en dat is wat ik bedoelde, als je serieus heel veel van die studies over racisme neemt, dan zeggen veel van die studies, als je het over identiteit hebt, dan moet je 3 dimensies nemen. Subjectiviteit, dus hoe iemand zich persoonlijk voelt, kwestie van solidariteit en kwestie van sameness. Het kan zijn dat iemand zich als subject, als individu zegt, dit voel ik me. Als je een analyse maakt van Bogarde, het kan zijn dat als je kijkt naar zijn kwesties van solidariteit, dat het veel breder is. En het kan zijn als je kijkt naar sameness, want dat is wat jij doet als wetenschapper, of je nou kiest om het in die categorie te plaatsen of plaats je het breder. En ik denk dat het aan studenten ook gelegen is om eigenlijk ook heel kritisch en abstract te kunnen nadenken over waarmee je bezig bent. Dus ik zou zeggen, neem die verschillende dimensies van identiteit serieus, neem de dimensies van autoriteit, want altijd met identiteit komt ook serieus en volgens mij dan kom je uit op iets dat veel minder dat raciale gaat essentialiseren in je onderzoek. Dan kun je misschien zeggen dat dit is een bepaalde manier van de subject. En misschien niet een bepaalde manier, misschien een bepaalde manier van solidariteit. Maar dat moet je gaan uitzoeken. Dan moet je gaan uitpluizen in zijn boek, een hele goede discoursanalyse doen, misschien een interview met hem, et cetera, et cetera. Ik bedoel, mensen zijn contradictoire wezens. Dus dat iemand alleen maar continu zo zegt, dan is dat geen mens. Dat is onmogelijk. Nee, oké, maar dat begrijp ik wel. Maar als ik zeg maar een analyse doe van zijn biografie, dan kom ik zelf ook in die termen terecht. Omdat hij zichzelf wel zo presenteert, zeg maar. Wat u zegt als persoon, zijn persoonlijke individualiteit. Hij presenteert zich zo. Dus ontkom ik er niet aan, ondanks dat ik het daarna moet nuanceren, maar ik ontkom er niet aan om wel die termen te gebruiken.
Alleen al als biografie zo heet. Deze 59 minuten. En dan blijf je dus wel in die termen blijf je noemen in je onderzoek. Maar alleen omdat ik noem mezelf ook allochtoon. Ik voel me allochtoon. Maar dat is een term. Tot een scriptiebespreking. Dank aan ieder voor deze gratis adviezen. Lena, doe je voordeel mee. Ik wil nog even andere mensen de gelegenheid geven om iets te zeggen. Wie? Ik heb een vraag aan Fransjo. Als je vanuit gaat dat het onderwijs een van de reproductiefactoren is in de samenleving, en je ervan uitgaat of rekening houdt dat de onderwijsinhoud nog steeds op het koloniale lees is geschoeid, hoe kun je anders verwachten dat die docent op die Augustinus College buiten die kaders van Fanon en Harry Boetink denkt, nadenkt en optrekt? Je moet het opnieuw herhalen voor me, sorry. Zelf gaf ik aan het eind van je betoog, dus dat wij strikt moeten kijken naar het individu en de samenleving. Ja. Ofwel, dus een eenheid tussen die twee. Een dialectiek tussen die twee, aha, ja. En dan? Ja, nou, ik ben iemand die niet gelooft, gebaseerd op veel van mijn ervaringen, dat we, en gebaseerd op het feit dat ik ook onderwijs geef, dat het onderwijs strikt genomen nog steeds helemaal gekoloniseerd of op koloniale lees geschroeid is. Ik denk dat op dit moment er genoeg onderwijzers zijn binnen het vakgebied dat ik het beste ken, antropologie, die bezig zijn eigenlijk om heel diep en heel grondig na te denken over concepten, om te historiseren hoe de antropologie is ontstaan, welke concepten zijn losgelaten, hoe gevaarlijk ze zijn geweest in diverse gebieden. En dat ik denk de nieuwe antropologische lichting, er is net een boek verschenen, Antropologie in een zee van verhalen, en daar zie je dat een hele reflectie erop en dat boek wordt gebruikt in het onderwijs. Dus ik denk dat gedeeltelijk meevalt. En ik denk dat de mensen die op dit moment hier binnen zitten, die in het onderwijs zitten, als zij bijvoorbeeld cursussen volgen zoals karakteristiek hier en dergelijke, dat ze in ieder geval ook tools en dergelijke krijgen om in hun omgang met studenten anders om te gaan. Ik weet bijvoorbeeld dat jouw werk, Kito, sowieso anti-essentialistisch is en daarom lees ik het graag. En ik weet dat dat gelezen wordt door flink veel mensen die Papiermens lezen. En dat je een grote invloed hebt daarin. Dus ik denk dat het in dat bredere civil society waar onderwijs een deel is, maar waar ook de schrijvers zoals jij zelf een deel van bent, dat het best ook dat anti-koloniale of het anti-essentialistische al heel veel ingang maakt. Er is nog tijd voor 1 vraag. Wie? U bent al geweest, het spijt me. Ik ga dan naar deze mevrouw. U bent al 2 keer geweest. Mevrouw, gaat uw gang. Ik ken je en we hebben veel gediscussieerd, dus maar ik ben helemaal eens met het voorstel om op een andere manier naar het onderzoek te gaan kijken, maar met wat je zo net zei over het onderwijs, kan ik ben ook een optimist, maar ik wil wel onderschrijven dat er nog heel veel werk is te doen, want als ik onlangs een student is bijna afgemaakt voor zijn scriptie, omdat de docenten, de begeleiders, het woord diaspora niet konden plaatsen, dan hebben we heel veel huiswerk nog te doen onder het onderwijzend personeel, om de studenten de kans te geven om te kunnen nadenken in het traject dat jij nu aanbiedt. Ik ben helemaal met je eens, maar het is niet zo gemakkelijk nog. We hebben heel veel huiswerk nog te doen onder de docenten. Helemaal mee eens. Ik hoop dat het in ieder geval goed gedaan wordt op de hogeschool in Den Haag. Waar je strijd om het daar te doen. Ja.
Oké, ja, wie kan het daar niet mee eens zijn, zou ik zeggen. Er is veel te doen. Werk aan de winkel voor ons allemaal, Caribisten en niet-Caribisten. Ik wil Francio en Asfa heel hartelijk danken. Dan moet ik toch even achter de microfoon vandaan. Blijft u nog heel even, alstublieft. Nee, hij is aan. Oké. Voordat u nog opstaat, wil ik nog een paar andere mensen ook bedanken als u dat goed vindt. Dan wil ik eigenlijk ook even vragen of u daar misschien ook nog een applaus voor heeft. Ik wil Tjark van Lier bedanken die mij het geluidsfragment met de gedichten van zijn vader heeft gegeven. Dank. Ik wil Evi Matulesi bedanken die u gezien heeft en die voor de organisatie van deze avond zorg heeft gedragen. Ik wil Leonard Beekman bedanken, die daar staat en die mij vooral technisch heeft ondersteund. En ik wil Miguel Meel bedanken voor het maken van de foto's. Ik wil u ook nog even wijzen op de website van de werkgroep Caribische Letteren. www.caribischeletteren.com. Kijkt u daar eens op als u meer wil weten over onze activiteiten. Er is ook een blogspot. Wilt u iets bijdragen aan die blogspot? Gaat uw gang. Van harte welkom uw bijdrage. Wel thuis iedereen. Dank u.